Yo, Yo, Kamsi. Errol, Ja, Oh, sorry, Edo. Oh, hey Edo. wie dacht hij dat? Hey, Nee? Fransie zei die. ik dacht dat Frans Ja, binnenkwam. nee, niet. Ik Ja, had jou niet laat maar. verwacht. Nee, Sorry. ik ga Sorry. wel weer. Hoi. Doei. Doei. Dat is slecht voor een marochet hoor, dat niet eens Jongen, gast, ik zit in onderscheiden wie wie is. ik zit wel in vakantiemodus. hè. Ja, tuurlijk. Hé, hey, luister, je moet die en die aanhouden bij de grens. Nou, totaal iemand anders. Ik zit gewoon niet op. Ik had jou gewoon niet verwacht. Dat is gewoon. Dat kan hè. Ja, dat kan. Niet zo hè. Klaar, joh. Nog een schietje hooi zeggen. Nou, ik kan gewoon streamen, pik, zonder dat hele gedoe. Wat dan? Ik heb net gevraagd bij de admin questions. Oh, mooi. Dus zonder welk gedoe. Ja, dat je Zonder helemaal, aan te melden. Aanmelden op dat site en Reddit Oh. niet hebben. Ik heb geen Reddit. Maar ik heb geen Reddit. Ja, ik heb de Reddit snel gedaan. Ik heb een Gmail account namelijk, maar niks meer doen altijd. Ja, je hoeft niet per se aan te melden. Maar jij bent dus dood, Opgeschreven. gaan pik. Ja, ik loop gewoon naar buiten, pad, ik word gelijk neergeschoten. Maar hier bij de Gelijk basis. headshot. Ja, kijk maar uit. Er loopt er een. Ja, dat is Ik het. ben bij Kamiwobo of zo. Zo, dan, Dit de basis. dan moet je gewoon Ja, het water aan je recht rechterhand ja. houden. Ja, Ja, ik leg die zou je zaag erbij wel doen? hier neer. En dan zien we wel of die blijft of niet. Ah, je kan niet anders hè. Ik heb er nog één op de rug, dus Oh, je had er twee. ja, eentje in de hand. Heel irritant. Quite irritant. Ja, ik zal eens voor Niels gaan zoeken ergens, maar waar? Eigenlijk moet ik gewoon Ja. naar andere gangs gaan en vragen. Lenen, dingen lenen, kan, doen sommigen. En dat je het later terugbrengt met een iets extra's, weet je wel. Hier, wat ligt hier dan op de grond? Een rolletje. Wat is dit dan? Er ligt een rolletje tape op de grond die ik niet op kan pakken. Tyfuslijst. Iemand zijn pad achterna, maar helemaal kut. Toen is hij van geweest. Ik word gespand hè, net. En er wordt gewoon iemand naast mij gespand. Ja, klopt. Dus dat gebeurt inderdaad. Hij rent Deze keihard hier- weg. Deze hier heeft iets van een span punt van 6 minuten of zo. Had ik ergens gelezen, ik weet niet meer waar. Maar... Ja, klopt. Je kan overal op dezelfde plek worden gespannen. Tegelijk, zeg maar. Of tegelijk. In ieder geval, het is dat iedereen op dezelfde plek komt. In dezelfde area. Ja, precies. Ah, ik loop gewoon in iemands voetspoor, helemaal kut. Huh. Dan heeft hij alles een geloetje. Ik ben alweer bijna bij de basis. Ja? Ik ben Ja. aan het rondlopen. Ik loop nou in Berentino bij de medical. Hier, de squad is compleet, hè? Holy shit. Hey. Goedenavond. Hey, Erdo. Ja. Het is wat. Maar je hebt gewoon gedowngraded PC van. Wat is dat nou weer? Normaal gesproken ga je altijd omhoog, maar Eigenlijk niet zo. Ik ben down naar beneden jij gaan. gaat gewoon steeds verder strak op een Commodore. Ja. Splitscreen nu weer... Wat is het ook weer? 64. Moet nog een stukje lopen vanaf Como Wibo, of niet? Nee, het is een klein stukje. Ik denk 10 minuten, kwartiertje. Half Max. uurtje, hè. Je moet wel eten hebben, dat is het probleem. Ik vind geen eten, dan loop ik iemands voetsporen, dat is kut. Iemand die En het wel nee. weet. Heb je in de Berentino of niet? Ja, bijna. Jij wel, Fran? Ja. Jij bent ook bij de... Ja, ik ben bij Berentino ook, Errol ook.
Ik ben Hier, onderweg. ik Dus, heb een boek Frankenstein. Ik heb 2 boeken. A Voyage to Arcturus. En Frankenstein. Misschien kunnen die ruilen. ik heb een of andere tape of zo. De Ja, ik heb tail wel of zo'n con. cassette. Ja, Ik heb een player, dus als je een batterij hebt, kunnen we muziek luisteren. maar die heb ik ook nog. Ja, heb je 9 Een volt batterij. batterij? Mooi. Zeker, van mijn, hoe heet het, van mijn zaklamp. Ja, dan kunnen we dus muziek luisteren. Ik heb ook een tape. Hoe heet deze? Katyusha tape. Ik heb Tail of Conrad. Tail of Conrad. Oké. Goed. Hey, ik ben mijn Ja. pan kwijt. Wat? Oh, Ja, die ligt heb nog ik. in de dingen. Wat? In de base. Nee, die is weg. Er ligt niks aan. Hier ligt niks. Pik. Meestal als je wakker wordt, dan wordt hij daar gespand. Hier, een sealed card pack, die ligt er wel. Ah, verdomme. Nou. 6 van de 5 positie. In de queue. Ja. Oh, nou ben ik wel mijn kaart kwijt. Die zat in mijn pannetje. Waarom had ik die hier neergelegd dan? Hoe kan dat? Die automatisch uitlogt. Alles wat in dat pannetje dropt hij. Nee, maar die pan had ik in mijn jas. In mijn, Oh, dat is waar. Het is strange. in mijn tas bedoel ik. Of heb ik hem niet? Ja, uit- ik ga echt niks vinden, man. Ik loop gewoon iemands voetsporen. Dat is helemaal kut. Ik vind gewoon lege magazijnen langs de weg en zo. Ah, ik ga weer dood. Dan ben ik in Bergantino. Nee. Wat een ellende. Hoezo ga je dood? Ja, ik word aangevallen hier. Door 4 van die gasten. Eigenlijk heb ik geen bandage, maar niks bij me. Grafstof, zombies. Zombies. Ja, zombies. Ja, die gas. Small gas canister. Dag. Flikker maar op dan. Waarom heb ik die er niet... Ik ben zo terug. Joep. Kut zo, mijn appeltje is rood, mijn water is rood. meen je niet? Nou ja, weet ik wel. En nou? Ja, Oh, ik en heb dan moet ik 2 even snel eten. sigaretten. Ja, ik ook. Maar ik heb een pijp op de lip. Een pijp op de lip. Ik heb mijn gezicht in as gesmeerd. Ja. Ja. Zwarte Piet, jongen. Roetpiet, roetveeg. Roetveegpiet. Een hamer heb ik. Wel dood, Daniel. Ja, dat is al weg. Zal wel. Ik heb eten en drinken nodig. God. Ja, ik vind hier wel eten. Liverpartij alweer. Wat ik zeg, ik loop in iemands voetsporen. Overal, elk huisje wat ik heb gehad is helemaal leeggeloot. Ja, Ja. dan kan je beter doorlopen. Dan loop je, als je ook lege magazijnen vindt wat je zegt, dan is die gozer voor jou. Gewoon in het voetspoor van Daniel. Daniel, Yo, daar ben ik weer. Wat is er? ben je al dood? Nee, ik leef nog. Maar ze staan allemaal hier bij me. Op, pap. Pop that thing. Ah, klerenlijst. No, nothing. Nothing. Ik heb niet eens een mesje, niks. Wat de heck wel. Ik ga Berentino niet halen, man, denk ik. Waar was jij voor het laatst, Frans? Persino. Ja? Mooi. Ja. Ook op de basis of ben je daar uitgelogd? Nee, ik ben bij die honden, dus ik sta langs de weg, langs de hoofdweg, zeg maar. Bij die honden.
Ja, je honden. Ik was nu ook met die honden moest ik denk ik ga me uitlopen. Ja, het was er bij mij 1, zo'n dobbelman. En bij Kijk, mij staan drie. gewoon Als probeer je hem gewoon dood botten te hebt, kan je naar hem gooien, hè, botten. slaan. Ja. Ja, serieus. Ja, dat deden we toen toch? Ja, dan worden ze een beetje afgelemd, maar... Kijk, normaal gesproken dan kunnen ze die mod maken. Dan zie je naast je armband zie je zo'n hondje teken. Dan kun je ook een hond als huisdier hebben. Oh, Ja, dat is echt Mm. vet. Die loopt dan helemaal mee en zo. Oh ja. Alleen, Ja, dat is ik ga niet redden, man. ja, gewoon eventjes opnieuw proberen. Dit niet is meer nou kan je alweer mijn derde keer pik. Ik weet niet waar ik span natuurlijk, dat is kut. Ja. Ja, je spant meestal bij de kust. Nou, ik ga gewoon door en dan ga ik zelf op je auto. Ja, waar zit die waterput hier in Bergenzino dan? Je gaat dood van de dorst. Politiebureau. Bij het politiebureau? Ja. Ja. Een stukje verder, aan de rechterkant. Achter de politiebureau. Ja, naast. Naast het. Dat is ernaast inderdaad. Als je goed links en rechts dan. Car battery. Een radiateur. Oh, een sparkplug of niet? Jazeker. Dus, Ik heb gewoon zijn boot gevonden. ja, als je met, Ja. kan je met die sparkplug gaan varen, toch? Ja. Oh yes, een baard. Read a note. If Wendell don't eat, nobody eat. Jongen, jongen, jongen. Ja, van die psycho's, hè. Ja, wat is dat toch met de Q, joh? Gaat alleen maar omhoog. Komt good, Frank, komt good. Oké, dus Dark as Midnight. Daar moet je niet heen gaan. Dat zijn die... met die rode armband. Nee, nou, ik zal even een screenshot maken en dan delen in Discord. Dan zie je de map. Dit is een map met markeringen erop, weet je wel? Nou ja. Let me see. Heb je hier niet, als je een map vindt, dat je op M kan drukken ook? Weet ik niet. Misschien wel, maar niet dat je ziet waar je bent dan. Oké, ik sta bij de politiebureau, ik zie gewoon geen waterput. Wat is het nou? Links. Links van ervan. het politiebureau. Links van het gebouw. Als je voor de ingang staat, dan moet je links, is die bar, zie je zo'n hek zitten. En dan kun je overheen klimmen en zit je bij de put. Links van het gebouw. Nou, Dus die nogmaals. in een hek zitten. Ja, Nou, overheen klimmen. Dat ijzeren hek, laat maar zeggen. ja. Dan moet hij echt voor je staan, die put. Nee, hier is geen put. Dat is fijn. Ja, daar is die foto. Even kijken. Oh, daar! Ja, daar, ja. Daar. Ook weer door 2 aangevallen, dus toch wat. Ze moeten jou wel hebben, pik. Het is niet normaal met die beesten hier. De honden. Heb ik ook nog een kapotte rack? Ja, nou ga ik dood. Treat my wound, gewoon met een vieze rack. Oh, goed dat je het zegt. Ik moet een rag maken, hè. Rags. Ik heb wel een Waarmee tijdspan. kun je- Waarmee kun je dat behandelen? Als je dood, of als je... Desinfectiespul. Of alcohol. Heb jij dat? Wat, ben je geïnfecteerd nu? Ja, ik heb vieze racks gebruikt. Dat was het enige wat ik kon vinden. Even kijken, heb ik dat? Die lagen op de grond. Ja, dus ik ga even wachten, want het duurt nog wel even. Nee, ik heb Wat dan? niks, Zitten hè. de honden er nog steeds? Nee, hij zit in de queue. Ik zit in de Oh. queue. Dus ik Maar spreek heb jullie geen, door, ja? ja, is goed. Ja. Kom dan. Yo. Huh?
Die heb ik net ingenomen. Ik had die wel volgens mij. Heb je wat te eten, Jelle? Huh? Heb je wat te eten? Of ik wat eten? Ik heb volgens mij iets van vlees leverpaté. Nou, ik heb wel eten kennen. Dogfood kennen. Oh, lekker. Ja, ik sta nou naast die politiebureau. Bij die waterput. Ik ben ook bij het politiebureau, even kijken. Oh, dus daarom hoorde ik jou. Ik hoorde al iemand. Ja, dat ben ik. Ja, hier, links van je. Nee, hier, links. Oh, links. Links, je zit te Oh, drinken bij de dat waterput. rode ding daar, ja. Ja. Ah, Oh, zie ik je. zeg, blijf maar doordrinken. Oh, er komt er weer een aan, of niet? Ah, er komt hij weer aan, kom maar gewoon naar binnen. Snel? Weer achter mij aan zeker. Ik kan niet harder rennen dan dit. Even kijken, je moest eten hebben. Ja. Ja, ik heb hier een liverpaté. Santa, ja, dat ding had ik neergegooid. Die, Waarom doet hij dat niet? De O-muscle. Oh, thanks. Weet ik niet. Oh ja, bij mij ook niet. Ja, Oh jawel. Huh? Nee, bij mij niet. Anyways. Nee, je moet heel lang O inhouden. Ja? Ja. Moet heel even wachten tot het maagtekentje weg is. Oh ja. Ja, wat moet ik nou doen? Oh, je moet Want, gewoon inhouden. Het is inhouden. Het is Ja. niet, ja, kom even, misschien weet ik wel waar. Meestal vind je in dit soort dingen die alcohol. Kom maar even. Ja, want in die ziekenhuis lag niks. Bij ons, naast, hoe heet dat? Naast de basis. Zo'n hok waar je daar hebt. Ja, ik loop heel even het politiebureau in. Of ben je al geweest? Nee, maar ik zal maar eerst je wond curen. Want als dat op een gegeven moment erger wordt, dan heeft alcohol geen zin meer. Dan moet je antibiotica hebben. Oké. Ja, want ik blijf pijn Oh, houden. hier, dat gaat er maar misschien even iets op. Nou, ik loop achter je aan hoor. Ik kan niet zo snel. Oh nee, je Oh, gaat door. volgens pliers. mij, joh. Ja, Oh goeie, want de mijnen zijn weg. You ain't gonna die, brother. Oh, dan vind ik die pijkaartje eten. Oh, ik hoor honden. Kut. Echt? Ja. Hier. Oh. Hier, Doberman bij mij. Oh, dan ga ik gauw een hokje in. Ja, doe maar. Oh, uit het niet, hè? What the fuck, ja. Ja, er zitten veel honden hier, hoor. Kan ik hem opsluiten? No. Ik ga dood. Wat dan? Ja, er zitten honden, ik kan niet weg. Eén hond of meerdere? Weet ik niet. Eentje. Want bij mij, ik zie mij er was er één en die heb ik gewoon doodgeslagen. Nee, het zijn er meerdere. Oh nee. Verdammt nog maar. Ja, dat is echt helemaal kut. Ja, ik heb 3 kogels. Van een rack.
Hey, wat voor een... Ah, fuck. Ik heb hier geen Z-automatisch lopen. Godver. Jawel, twee Twee keer keer shift. Ja, ik heb serieus 5 jaar zombies achter me aan, maat. Die kan er nergens in. Ja, Je maar moet 2 keer shift kan en nog drukken en steeds, daarna 1 keer eh, control. Dan ga je langzaam lopen. Even denken. Ah, ja, nu bloed ik ook nog weer en ik heb geen bandels. Oh, daar ben jij er al. Oh ja, kom mes. Ja, kijk, kanker maar, jongen. Godverdomme. Oh. Echt net voor Bernardino ga ik nu dood. Ik had hem op Alpes. En niet op... Wow. Zombie erbij, echt waar. Hoorde die honden wel op een afstand? Nee, hij was echt dichtbij, toen hoorde ik hem pas. Meat tenderize. Waar ben je dan, Errol? Naast de basis en zo. Oh, ik zie ze lopen, die honden. Ja, daar ben ik. Goed, sorry. Zijn er 3 of zo? Ja? Ja, ik zie ze lopen. Ah. Ik loop naast jou bij die... Oh! Komt die aan! Ah! Oh, ik dacht dat deed die tegen. Dat zo. Ah, dan zit hij hier. Arr, arr. Nou, ik bloed dood, jongens. Echt net voor Bernardino. Nee, Ik zie het bordje Ook geen Bernardino rek, staan. niks. Nee, ik zie het bordje Bernardino net staan. Ah. Ja, ja, dat beide. ook. Ja, daar komt die hond weer. Volgens mij zijn ze weg. Nee, het zit hier bij mij nu weer. Oh, dan komt ze weer aan. Ah! 2 stuks. Ja, ze rennen naar jou en dan naar mij toe. Ik ga even naar de overkant. Hier heb ik een raam zitten, mooi. Kijk, dan komt hij weer naar mij toe. Ik ga haar gewoon doodslaan. Kom, ga dood dan. Oh. Kut ding. Hij had me bijna, joh. Zeg, wat ga je doen? Nou, schiet op. Oh, ik heb er één Kom, ga dood. dood. Yes. Oh, kutzooi. Hier, skin and quarter. Kan ik zijn bot aan die andere gooien? You are dead. Meen je niet. Yep. Maar Dat pik ik ook dood. Waarom? Oh, ja. Niks. Ah, handschoenen ruined. Wat een ellende. Ik kan hem ook niet doodslaan nu. Waarom niet? Ik ga gewoon naar buiten. Nee, Ik sla hem wacht. gewoon dood. Ik heb hier botten. Hier, ik heb hem al een keer geslagen. Hoezo? Pats, nog een keer. Kom op. Waar ben je dan? Hier bij die garageboxen. Oh. Oh, hij heeft me gebeten. Pik, je moet komen met de Oh. rack. How the fuck lijkt Ik deze heb stuk nog geen mijn... racks. Ik moet die nog maken, Pek. Oh, hier is Ja, een, ik heb hem dood. Ja? Ja. Trek Ja, wat? Ergens moet een Ja, shirt zeker liggen. niet boven, ja. Ja, wat is Nergens ligt er ook een shirt hier, hè. Ik heb hier... Maar het is wel Ah, damage. nee. Nou, maakt me niet uit. Oh, ik ga dood. Ik moet er 2 hebben. Nee, ik ga Ik heb dood. er weer zo fucking ver gespannen. Ik ben bij die dingen. Kut, zombie. Nee, ik ga dood. Ik ga dood. Doe niet zo dramatisch. Nee, echt. Hij staat vol te knipperen, allebei. Hier, kom Maar hier. dan in. ben hier. Hier, Vind je blijf mij? staan. Ja.
Die hebben we Ja, weer dan moet open. je... Nee, oh. Blijf staan, blijf Ja. staan. Dan moet je heel snel zijn. Ik ga dood. Oh. Ja, rood-wit, allebei. Nee. Nou, ik spawn niet op de plek waar ze geloot is, man. Nog één. Wat heeft hij net gedaan? Je hebt een handschoen gemaakt, wat doe je? Een hoofd. Oh, dan ga ik dood. Ah, hier Pek, ik gooi de spullen op de grond. Ik heb alles op de grond gegooid, ja? Pak die sparkplug. Door jou ga ik dood, jongen. Gaat hij... Ze heeft een stomme hoofdding gaat hij maken. Ja, kom dan jij in en weer Waar ben jij? Waar ben je? Ik ben aan het zoeken voor jou. Hier, maak van mijn kleren. Oh, nou ben ik dood. Ja. Ben je dood? Ja. Oh ja. Ik heb de, zie je dat? De dingen liggen? Ik heb die sparkplug ligt erbij in Pristine. Kerel, dit is al de 4e keer dat ik vandaag dood ga, gek. Dat is toch niet normaal dit, dat jongen? hij zo'n ding maakt. Even kijken. Oh, je had die antibiotica. Nee. Ja, tetra heb je. Ja, tetra ja, maar Ja, dat niet is om te antibiotica. ontsmetten. Tetra Nee, is dat. ik moet die rags ontsmetten. Nee, met Tetra werkt dan ook wel. Ah, wat is dit nou weer? Optieven met dat ding. Oh, Ja, waar ben ik nou dan? Wat is dit nou? Bij een of andere moskee, kerel. Ja, what the fuck, gek? Ik Hier heb ben ik nog geen nooit ruimte geweest. voor die tree, daar help ik. Nee, dat maakt niet uit, joh. Nee, maar pak gewoon die tetra, die sparkplug. Dat is belangrijker, toch? Ja, alleen de... Hoe heet dat? Die tree dial blijft leggen. Ja, Kut zo, heeft hij een improvised headcover gemaakt. ja, Ja, dat zo. heeft hij inderdaad. Oh, je handshoes waren ruined. Ja. Even kijken, waar ben ik? Wat een ellende dit, jongen. Ik ben bij Sbet Norpik. Denk je dat je die hond kan eten Oh, zonder maar ik ziek zit te wel goed. worden? Weet ik niet. Denk Ik het denk wel. het. Nou, ik ben 1 stadje voor Berengino, maar ik ben helemaal daarboven. Maar het doe ik eerst zo goed spannen dan. Ik heb weer een kut spannen. Hoe nog een keer doodgaat. Ja, ik ben weer doodgekomen. Althans, ik ga niet meer dood. Ik ben helemaal leeg gebloed, maar in één keer ga ik weer opstaan. Ik ga ook uit dood opstaan en zo. Dat ik een bloed in mijn lichaam heb. Oh, word ik weer achterna gezeten. Hoe kan dat nou, ja, jongen? you are dead. Nou, mooi. Dat is niks van. Dus, Oh, wat? Met die vuile Spaanse kleding van je. Weg. ik span serieus precies die fuckingzelfde plaats waar ik net gespannen ben. Ja, dat is toch goed. Godverdomme. Weet je niet van waar je heen moet. Ja, nee, dat weet ik niet. Ik weet niet waar ik ben. Geen flauw idee. Weet je net niet waar je heen ging dan? Nee, ik had echt geen idee waar ik was. In ieder geval niet in de buurt van waar we ooit zitten. Staat hier bij mij een kerk op de berg of zo? Ja, die down en ik zie wel Kerk op de berg. Ja. Ja, ik span bijna altijd aan het water. Ja. Nee, ik ben ook aan het water gespannen. Alleen als ik aan ten kijk, zie ik een kerk op een berg staan. Een berg op een kerk. Ja, heel erg sterk. Een berg op een kerk. Kankerzonde. Elke berg. Oei, oei, oei. Even kijken, waar was ik toen dat gebeurde met die honden dan? Oh. En een mes.
Oh, iets ervan, niet swappen. Peel potato. Ik wacht wel hier in het toren op jullie. Ja, ik kan lang wachten. Waarom? Oh, hier ligt een ging dooie, naar die de is tram, gevallen. Hans, wat ben jij dat? Hier, bandage, nice. Die is hier uit de toren. Oh, die heeft zich van de toren afgegooid. Suicide. Ik vind dat echt zo'n eng lachertje. Nog eentje. Another bandage, you know what I'm saying? Ja, ik kom naar Berengino lopen, ja? Yes sir. Hij heeft planken nodig. Ah nee, Waarom niet? ik heb eten nodig. In ieder geval een wapen aan. Een fucking baseballbat. In ieder geval iets. Niet zo agressief doen, Niels. Ik heb echt oprecht geen puilenwerk gespannen. Ik weet echt niet. Ik weet nou wel heel vaak waar ik ben. Als ik span, heel snel. Zoek eventjes het plaatsnaampje op en dan weet ik het gewoon. Oh, kijk hoe snel je zaagt, hé, met dit. Ik heb nu al 18 planken gezaagd. Ja, niet doen. Wat doe je? Waarom? Ja, maar dan maak je die zaag kapot. Nee, maar die is nog steeds goed juist, dat bedoel ik. Kijk hoeveel jij krijgt voor planken. Of voor zo weinig keer... Daan, je gaat het niet doen. Het is maar een zagen. Ik ga eventjes naar die plek toe waar ik dood ben Nee, geschoten niet straks. doen. Jawel. Oh, hier, car battery. Maar daar heeft niks aan de wel. Nada. Jadel. Hier liggen in ieder geval planken. We kunnen ook in zo'n container bouwen. Ja, ik zeg net al tegen Niels was dat volgens mij. Dat het helemaal geen zin heeft om daar te gaan bouwen. Waarom? Gewoon zo snel mogelijk in een klein huisje een basis maken, basis. Dan hoef je maar één deur te beveiligen. Of in ieder geval iets met één deur. Ja, het Oké, gaat om de gewoon al, locatie, Pik. Dat je een goede ja. locatie uitzoekt. Praktische. Kijk, een groot bouwen heeft nou toch geen zin als je nog niks hebt. Ja, maar... Want willen we die... je mag niet 2 muren op elkaar bouwen, dat is hier verboden. Oh. Ze mogen 1 watchtower gebruiken en dan eroverheen springen. Dus die hele hal die van ons die we hadden, die is, ja, Ja, dat heeft geen hebben we gewoon zin niks dan. aan. Als je Nee. niet dubbel mag, dus dat mag. Je mag een watchtower bouwen. Een watchtower wel, maar je mag, en daarmee mag je ook naar binnen. Maar die mag maar 1 hoog zijn, zeg maar. Ja, oké. Maar ja, als je maar 1 wand kan bouwen, 1 fence, en je mag er geen tweede op zetten, komen ze altijd binnen, snap je? En dan kunnen ze van binnen naar buiten uitbreken, en dat mogen ze wel doen. Garagebox. Die er vlakbij zit. Daarnaast dan kun je zo op een garagebox pakken. Sure. Ja, gewoon elke keer eentje erbij. Als je het eruit nodig hebt, pak ik er weer eentje bij. Ja. Ja, maar dat is wel kleine garagebox. Hè. Ik bedoel,
Hoe bedoel je? Als we meer uit hebben, pak ik nog een kruidvat bij. Gewoon allemaal barrels erin. Ja. Ik ga kijken of die boot er nog ligt. Ja, dat heeft een sparkplug, ga ik alleen maar rondvaren. Heb ik de sparkplug, ja? Nee hoor, Ah nee, hij heeft die niet meegenomen. er lag niks. Ik heb alles gepakt Jawel. wat daar lag. Ja, die zie je niet liggen, zo klein is die. Dan loop ik even terug. Hier Ja. ligt nog wat pampers. Oh, dat is een zombie achter me. Waar is Fran dan? Naar Hausen. Die in de queue kwam. Die is weer andere dingen aan het doen. Ja, die is al lang uit de queue. Nou, dood gegaan. Maar dat maakt niet uit. Even kijken, waar lig jij? Oh, hier lig je. Nou, ik weet niet, Pik, maar er ligt hier geen... er ligt een voordaal op de grond en that's it. En jouw ruined handschoenen. Dat meen je niet. Kijk eens even goed aan in je inventory. Oh ja, ik heb hem hier. Oh. Ah jongen, oeh, zombies jongen. Oh, daar loopt iemand. Hey, hallo. Hallo? Hallo? Gewoon What's echt up? gelijk doodschieten, pik. Nee, ik heb niks om te schieten. Oh, Hij ook is wel een niet. noobie, hoor. Is Hij dat? is een freshie. Een freshie. Hear me? Yeah, I can hear you. Can you hear me? Yeah, I can hear you. All My name is Mufasa. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? I'm Nice to meet you both. Supernova. Oh, nice to meet you, Supernova. Mufasa, the helping hand. Wat zei je, Fran? Oh, nice to meet you. Ah, koude zombies jongen, fuck off. Waar was jij, Daniel? In Berengino bijna. Van welke kant kom je? Links of rechts? Ligt eraan vanaf waar je kijkt. Loop ik jou tegemoet? Ik ben bijna Hey, het Bij die water kerst. aan je linker die- of rechterhand? met water aan mijn linkerhand. Ik loop, ja, maar blijf maar gewoon daar, joh. Linkerhand, oh, dus je hebt gewoon van die kant. Ik ben bij die gasfield bijna, of hoe noem je dat, bij die gasship. Ja, oké. Maar dat- Oh, dat duurt nog wel even. Dan. Ja, dat Ja, die moet een paar dagen voordat je dan... Jeetje. Wat een ellende. Ik ga eerst kijken waar ik dood ben geschoten, of mijn spullen er nog liggen. En of die boot er nog ligt. Dus pak het bootje ergens, gaan een rondje varen. De meeste mensen die naar het strand gaan, die worden rustig, maar Niels opgefokt. Hier, wie moet de flat shoes? Nee, dank je. Van die Japanse flat shoes. Wil jij die? Dat is niet. Nee. Ja, ik wacht hier dan wel. Dat is niet anders. Ik ga weer dood, dus... Alweer? Alweer? Maat, Wat doe jij toch? Nee, ja, maar ik probeer gewoon een weg te vinden. En als ik het niet kan vinden en dan een keer 5 zombies achter me halen, houd ik op, hè? Wat een mooi leven Oh, zo, hier hè. ligt die. Deze is wel iets lastiger dan, of niet? Veel lastiger, De server. veel lastiger. Als ik genoeg gespannen krijg waar ik weer ben, dan is het misschien niet zo moeilijk. Maar...
merk het verschil niet echt meer terug. Hè. Hier moet je scheppen. Hier liggen Dan combat is je gas gewoon mask. door even waar je Die bent. zijn goed, ja, combat mask. Die is leeg, dus er is iemand hier geweest net. Ja. Oh, als je die vindt, dan hebben we in elkaar rost. Met je hand, Nou. hier, weer een zaag. Kijk. Er zijn genoeg zagen hier. Ik zei dat ik mijn spullen liggen er gewoon op. Ja, lid, ben je er nog? Ben je daar? Kerel, mijn oor ligt er, human ear. Oh, had hij al zitten pocket watch? Ja. Oh, nice. Puzzelen. Mijn fishing rod is er nog. Mijn Oh, frying pan is er nog. Deze wil ik afhalen. Mijn pliers zitten er nog in. Een Mijn hiking plier. shoes. Mijn hiking pants. Die is 12 groot. Ja, dat Waarom hoeft had niet je te doen. een headlight bulb bij je? Ja, omdat ik ook Hoop je een de ding auto had. te vinden? Ja, je weet het Soms niet. is dat zo, toch? Dan vind je eerst een magazijn en dan vind je toevallig een pistool die erbij hoort. Oh, nou moet ik snel weg. Vind je een headlight, bulb, met de auto Ja. die erbij hoort. Is dat zo? Nee. Nee, ik zeg, soms is dat zo, dan ben je aan het looten, dan vind je een eerste magazijn. En even later vind je ook de pistool die erbij hoort. Oh, zo. Nou, als dat ook met een... Die vlei heeft al mijn tas meegenomen. Ja, dat zou ik ook doen. Ik kom eraan, ik ga even naar de Daar wc. zat alles in. Ja. Ik ben aan het streven en niet eens mezelf aan het volgen. Wat de hel? Van. Fransje. Ben je toch? Lukt het Niels? Nee. Yo. Nog niet. Ah, daar is die. Ja, ik ben er nog wel, maar ik zit er nog steeds niet in, joh. Dat meen je niet. Ja, Hoeveel zit je dan? nog steeds de 6e. Oh, Nou, toen ik begon was het 6e van de 7e, nou 6e van de 16e. Er 16 man aan het wachten om in te komen. Nou, respawn, hoppatee. hij loopt dan gelijk even naar een naambordje Niels. Ja, die ben ik aan het zoeken vriend, maar ik kan het niet vinden. Ja, maar het is of het begin van een stadje of aan het einde van een stadje, toch? Ja. Ja, dat is ook zo. Ik ben nou, jezus, is dit Berensino? Nee, dit is geen Berensino. Waar ik nou weer gespannen. Plaats, heel veel containers. Electrovorst denk ik. Oh, dat is wel heel ver. Ja. Nee, dat is onderin. Ja, dat is wel een stukje lopen inderdaad. Oh, Ja, ik ga bijna dood. Ik heb weer geen eten. kun je ook verdrinken of dat niet? Nee. Of? Ja, maar dan moet je op een fiets zitten of zo, dat je naar de bodem kan zinken. Hm. En anders gaat hij gewoon drijven. Maar je kan wel onderkoeld raken. Maar wat ik altijd doe is alle kleren uittrekken, slaan op muren en rennen. Dan krijg je 4, 5 sneeën en dan ben je zo dood. Oh ja, dat is waar. ook, ja.
Alleen geen dingen opzoeken. Geen, hoe noem je dat? Geen zombie, want die slaan je weer knock-out. En dan moet je weer opnieuw gaan rennen en alles gaan doen. Mhm. Ik denk dat ik maar even ga vissen. Ik heb een fishing rod gemaakt. Oh, mijn water is ook rood. Wat een ellende. Ik wil allemaal eten lopen hier. Kruisje gaat omlaag. Oh. Als normaal doodgaan kan ik nog niet. Oei, oei, oei. Die boot is ook weg. Dus die gozer die mij nu heeft geschoten, die was gewoon met die boot. Dat is oké, ja. Tyfuslei. Oh, Errol, Is ik weg. ga dood. Kutzooi. Ik moet ook zo ver lopen zonder vreten, niks. Nou, ga dood. Godverdomme. Ik ben wel dood. Nee, nog niet. Hm. Ze knipperen nog net niet. Ik ben nu aan het vissen en de hoop als Errol terugkomt kan die vuurtje stoken. Hm. Maat, ik heb serieus 5 sneden. Ik ga maar niet dood. Sta maar gewoon dood. Mooi, hier is er nog een. Zes sneden momenteel. You're dead. Nou, respawn. Again. Oké. Oh, Errol. Ja. Ah, nee, is die worm weg. Kun jij een kampvuurtje maken? Nee. Dan ga ik ga bijna dood van het honger. Waar ben je dan? Achter onze basis. Ik heb hier 2 paaikellingen. Nee joh. Ja. Oh, my god.
Ik sta bij het water. Het water. Achter de basis. Ja, ik kan niet, of bijna bij de basis. We hebben Cambiwobo gespand. Oh, dat is wel in de buurt. Die komt vanaf de... Oh Ja, ik ik zie jou. Ja. Maar waarom Spanje niet gewoon een keer aan de goede kant blijven wanneer deze tyfuskant? Ja, maar Kamishovo is relaxback. Volgende plekjes Hunningschoe volgens mij. Oh nee, Kamishovo is ook nog wel een stukje volgens mij, ja. Waarom? Ik span net aan die onderkant. Oh hier. Ja. Hé, wat ligt hier? Oh, dat is een rot. Maar het Cambiwobo is in de bocht, man. Dan moet je nog een tyfus zijn naar boven lopen. Klein stukje jongens, niks voor jou. Nee, dat red je niet met dit. Als je geen vreten bent. Ik zit weer op Zaltpad net. Nu vinden ze helemaal geen vreten meer, snap je? Ja. Hoe is jouw appeltje, Erdal? Nee, dat is helemaal vol. Oh, ga je nog meer eten? Nee. Ja, die Oh, van de ik dacht dat je hond. Die moet ik maken dan. Oh, ik heb hier inderdaad. Wat ga je dan? Een brisket spread. Gaf jij mij dat? Ja. Oh, Geef je daar al heb ik... 2 dingen. Oh, wel 2. Oh. Hé, je laat je wapen vallen. Nee, die heb ik laten vallen zodat ik een stok kan pakken. Maar ik kan vissen, hè. Ik heb een vishengel. Oh, dat is ook even... Dus ik ga nou even vissen. Heb je mijn haak eraan en zo? Ja, alles. Die had ik straks al gemaakt. Totdat die rotzak mij doodschoot. Ik ga gewoon in het water staan. Waarom wil hij niet uitgooien? Maar flikker het hoerenwapen weg dan. Godverdomme. Bone fishing hook. Heb je wel een worm Oh hier, start fishing. Ja. Oh nee, zonder worm kan je het ook. Yank release. Oh, Ja, wanneer die geluidje hoort, weet je wel, dat je een beet hebt. oh ja, en dan moet ik gewoon loslaten. Ja. Wat ligt hier? Oh, rots. Er gaan in ieder geval veel mensen dood hier, want ik hoor overal... Hoe kan het deze snee hebben dan? Ja, Ik heb mijn woendhoge bende. Er zit nog een snee erin zitten. Godverdomme, jongen. Ik vind het wel gescheten van vanavond al. Ik ga even ergens, ja, moet in een huisje is het beste pik om die dingen te maken. ah, er zit niks meer aan. Wat hè? We moeten in een huisje, dat is het beste om iets te Om bakken. eten te maken, ja. Volgens mij zit het hier met een haak. Kerel, jij ving nou eens echt zo'n fucking grote tonijn of zo, toch? Of een haai of zo, wat was dat? Ja, dat was op die ene surfer, ja. Oh, dat was niet deze, ik dacht dat het Nee, deze dat was. was niet deze. Oh, Dat is waar we op dat eilandje gingen, weet je wel? ja, zeker. Dat was een Daar haai. is Niels of zo. nu in de buurt. Een dikke haai. Ja. Nou, dan ga ik weer vissen. Kerel, dat duurt wel lang. Maar goed, ik ben het hier wel leven. Ja, misschien wel, ja. Wanneer restart deze server dan? Hey, hoor. Ik ben om de 6 uur. Oh, ik moet jou even vergelijken, hè. I'm waiting. Ah, is hij nou nog niet, Fran? Wat kan er nou? Nog steeds de zesde, hè? Ja, Jezus. hier hè. 6, dan die 5, dan die 6. Ja, mensen voorrang van. Ja, dat is een drukke server. Ja, maar ze moeten toch gewoon, de ene die weggaat moet toch gewoon dan daarna gewoon de volgende zijn. Hoe bedoel je?
Ja, gewoon gelijk op, gewoon eerlijk spelen. Niet omdat je admin bent dat je dan in één keer, door even erin kan. Ja, maar ja, die wel, dat is wel Oh, maatje, ik span Dat is- weer hetzelfde plek. Ik ben er klaar mee, man. Ik vind het goed voordeel geweest vanavond. van... Hoi. Jij mag gaan spelen, vriend. Als ik Ik ben erin er kom, even van. moet je slapen, let maar op. Nee, ik ben er helemaal klaar mee. Ik ben er even van vanavond. Ik heb er zin in. Dat is goed, jongen. Dat is Jojo. gaan. Jojo. Heel later. Je kan er misschien wel in, Fran, bijna. Niels is weg. Weer een plekje. Sta je nou vijfde van? Nou, er zit hier niks in die oceaan, jongen. Ik ben al 4e. Mooi. Oh. Er zit hier niks, Errol. Huh? Er zit hier Geen niks in vis? dat Ja, water. maar hij heeft wel worm eraan. Ja. Kan er dan? Ja. Oh. Verdorie. Wat? Sla ik mis, hoe kan dat nou? Ja, Ah, is dat in kan het toch echt- niet? Jawel, in het echt kan dat toch ook. Ah, server restart in 10 minuten ook nog. Oh, dan moet ik even dit snel voorbereiden, hondenvlees. Today we gonna eat dog. Misschien is dat mijn redding, die server restart. Ja. Ja, dan moet je wel snel zijn met, dan moet je heet het op enter drukken, weet je wel? Dat je heet het probeert in te loggen. Oh, zo ja. Ja. Wormpje eraan. Maar het is 1:15 in de middag. Ik sta op de eerste plek, jongens. Ik sta op de eerste plek. Nice, funny. Ja, Mooi. hij is Ja, op de- nummer 0. hij is op de restart. Ja, precies ja. Ik weet het kutten. Maar ik ga Gaat er niet nou werken in. dit, man. Nou, we zien het wel, ja. Jullie zijn nog in Berezino? Ja, Heb je een sharpening stone, Errol? nee man. Ook niet. Oh, wat heb je wel? Een zaag. Plaaien. Spoeken draaien. En een heksaw. Jullie zitten in Berezino. Ja, daar ben jij toch ook van? Ja, ik zit ook in Berezino. Ja, ik kom nou. Waar zijn jullie dan in Berezino? Ik Achter de ben basis, hier, bij het water. Bij het Ik water, zit- ja, achter de Ik basis. zit. Oké, ik zit nou bij de put. Bij de waterput, met Ja, politiebureau. bij de water. Ja. Heb je een flesje bij je, Frank? Nee. Sorry, mijn water is ook al. En mijn plusje is ook al aan het aflopen. Wat een ellende. Ik zie hem half in het water zitten. Ja. Ja, anders wil hij niet vissen. Ik ga bijna onder, kijk dan. Mhm. Het duurt lang, hè, dit? Nou, ik denk dat je ergens anders moet staan, denk ik. Nou raak ik ook nog onderkoeld. Ja, laat me zitten. Flikker dat ding wel weg. Wil je hondenvlees? Oh, je hebt eten.
Ja, ik ga anders toch wel dood, dus dat maakt allemaal niks uit. Hondenvlees is veel te goed, hè? Hier. Dat. Nee, dit is echt van een hond die we dood hebben gemaakt. Ja, kwam er veel Geen, vanaf? geen hondenvoer. Nee, alleen Oh. één steek per hond. Nee joh, zo weinig. Ja. Oh. En ik had nog wat doodgeslagen, dus zou die nog wat mals moeten zijn ook. Hij lag er wel beroerd bij, ja. Oh kijk, daar is iemand aan het koken. Ja. Moet jij proberen te vissen, Errol? Nee. Ik moet naar die waterput lopen, want ik heb gewoon niks te drinken. Ik ga dood. Oh, laten we erin gaan dan. Fransje is er ook. Nou, Hier, kijk, ben mooie dood. patas. vrouwenpata. Hoor eens. Hier staat de hond. Oh nee, dat is Nee. een ding. Gekraak. Welke kraak? Hoorde je dan niet dat Oh nee. van metaal, weet je wel, wat heen en weer beweegt? Hey. Hier, daar je Kijk hem alcohol. daar bovenop lopen. Nee. Hier je alcoholic tincture. Ah, Mocht je weer... ja, neem maar mee, ja. Hebben we sowieso nodig voor rags. Ja. Ben je nog steeds aan het drinken, Fran? Nee, tuurlijk niet. Dan ben ik Hoezo dood. niet? Je moet je toch gewoon helemaal vol zuipen? helemaal vol dat Ja. het wit is. Ja. Ja, dat is die ook wit. Oh, server die start 5 minuten. Oh, Errol. I'm gonna die. Waar zijn jullie dan? Kom eraan. En jij slaat te vaak achter elkaar, Pik. Dan heb je geen tijd om te blokken. Nee, ik hoef niet te blokken, jongen. Gewoon dood. Dood in de beest. En heel hoog mikken, hè, echt boven het hoofd. Dan is twee keer slaan en het is goed. Slaat lekker. Hoe hek ben je dan? Oh, hier. Oh, iemand wordt al aangevallen. Oh, dat ben ik. Zijn jullie bij de waterput? Ja, dat ben ik. Oh jongen. Ik ben in het politiebureau. Oh, jullie zijn de andere. Jullie zeggen achter de lood, zeggen jullie. Jongen, We jongen, zijn naar jongen. jou toe gelopen. Wil je een rugzak, Fran, Heidi? Ik heb helemaal niks. Ik heb geen rugzak. Ik heb een rugzak hier, zo'n Oh, wacht even. burlap. Nee, ik heb een full backpack heb ik. Oh, nou, Oh, hier dan. dan wil kan ik jij hem. Deze. ja, ik ben bij de waterput. Moet je eerst 3 uur drinken, denk ik. Oh. Ben je helemaal hydrated? Nee. Huh? Ben je helemaal hydrated? Ik ben Nee, nog steeds niet. warm, joh. Ik heb rood. Ik heb geel, mijn temperature. Zie je hem lopen met de pijp in de bek? Ja. Zie jij een mooie regenjas hebben, jongen? Nou. Dat is ook het enige. Fran, wat heb je nog allemaal gevonden? Niks gevonden. Niet? Nee. Hm. Oh ja, een tire repair kit. Oh. Maar Maar wij wij nog hem niet. niet hebben. Nee. Ja, jawel. Als we die hebben en we hebben al een sparkplug. Ah, daar komt hij hoor. Daar komt hij. Daar komt hij. Hier in de rugtas, Pik. Oh, dat is zo'n ding. Burlap Burlap. Courier Van. Nice. Hier gewoon helemaal vol met eten, lekker hoor. school backpack, Fran. Ja. Je zei een dry sack. Nee joh, dat zei ik niet. Dry backpack, zei je. Nee joh. Wel, Nee, dat zei iemand anders zei ik dat. heb het hier op de stream. Ja. Ja. Gaan we eens even goed terugkijken dan. Ja, ik heb het op de stream. Ah nee, ja. Ben je niet ziek, Pik, van die honden? Nee, dan ga ik hem ook eten.
Oh, hij zit gewoon even te wachten tot ik doodga, hè? Ja, ja. Nee, maar ik had nog witte appel, dus ja. Ga een auto vinden, jongens, ik voel het. Ik heb een, Dat zou echt mooi zijn. dinges. Accu. Ik heb een sparkplug. François heeft een radiator. Nee, echt waar? Ik zag net wel een radiateur liggen ergens, die moet ik wel even zoeken dan. Niels heeft het opgegeven. Ja, Ja, werd hij er ziek van? God, Ja. wat goed spel. hij was niet. wel ziek van, ja. Ja, hij was Ja, 4 of 5 keer dood en dan elke keer spant hij heel ver. Zelfs de klaart mee. Dat is. Ik ga weer dat drinken. gebeurt soms. Maar weer. Ja, dorst hè? Ja. Ja, Hier bovenop, kijken jullie daar ook? Want soms liggen daar wapens. oh, nee, nooit. Rifle. Kom maar. Oh, 1 minuut. Restart. Hier is het. Oh, meteen een snee, echt waar. Maak maar snel voordat die server restarter is. Ja. Anders word je niet meer wakker. Breek mijn bende, wonder. Je zorg. En meteen. Oh nee, is niet op. Nee, een van. Wat? Oh ja. Ja, die zombie. Ja, ja. Ik loop hier bovenop. Loop jij hier bovenop? Oké. Voor de server restart toch? Oh, daar ben Ja, jij, ja, ja. kerel. Je laat me schrikken. Oh, ik doe net die deur. Oh, open hier, en dat is hij die. Nou, ik ben zo terug, ga even roken. Wat ben je aan het doen? Oh. Nee, we zo. Ik denk dat het jij bent. Dat is nog steeds gelokt. Ja, is hij alweer? Nee. Nee. Christine. Nee, pas op, niet zeggen. Nee, weet ik. Ik zit in een stream. Ik had net ook Oh. gelezen van... Jij moet hem even uitzetten, want anders zien ze het. Nee, ja, ik heb hem. Ik heb nog andere... Maar ik had net gelezen bij die admins van... als ze erachter komen dat je paswoord deelt, dan krijg je... permanent ban. Oh, Op de server, ja. Ja, ze willen dat doen omdat mensen de regels gewoon gaan lezen. Dat is ook wel logisch. ja. Ja, ik heb ook alles moeten lezen. Dus, ja, het is wel eerlijk dat de rest dat ook doet, toch Pik? Oh ja, ik was lang bezig. In één keer zag ik het. Er stond ook bij van... als je het ziet, dan weet je het. Ja, precies. Maar ja, je moet er niet naar zoeken. Je moet gewoon de regels gaan lezen. Ja, Dan komt het ik was er vanzelf. niet anders achter gekomen. Ik moest gaan lezen. Dus ik zat elke regel goed aandachtig te lezen. Totdat ik in één keer bij die uitkwam. Ik dacht van, oh is... 1 en 1 is... 2. 11. Mhm. Ook. Already connecting to the server. Please Echt? wait. Oh nee. Echt? Please wait. Ja.
Ah, Ja. daar ben ik weer als laatste. Dory. Oh, 30. Och, kerel, Van de 53. 42. Maar ja, wij zaten er al in, dus dat gaat wel snel op een gegeven moment. Hoop ik. Jeetje, Bida. 54, 32. 55. Blijf wel oplopen. Ja, hij loopt ook op bij mij. 33. Daar ga je. 56, 57. Hop, 30. 31. Ik kom eraan. Even drinken pakken. Ja. Niels is er helemaal klaar mee, zit te sturen. Het is nou al de kutserver die er is. Stuurt die. Ja, we hebben hier met z'n drie ook heel lang overleefd. Ik heb, even kijken hoor, ik heb mijn processor die is 80 graden nou. Oeh, lekker. Beide ook. Ja? Ja. Dus dat is prima. Ja, nou ja, prima. Ja, maar liefst zo koud mogelijk. Ik heb één fan kapot. Dus, maar ik heb nog bij een maatje van mij 2 fans liggen die ik erin moet zetten. Maar ik ben elke keer te beroerd om ze op te halen. Trouwens, ik heb nog een paar fans in de schuur, maar die zijn vies. Die wil ik er niet op zetten. Dus die moet je schoonmaken. 70 graden voor de videokaart. Oh. Videokaarten. Ja, voor eentje, de andere is iets koeler. Oh, dat is altijd, want dat is de buitenste. Oh. En ik zag ook iets temperatuur Haal de kap maar eens los. Als je de kap loszet, Ja, dan is hij waarschijnlijk een stuk koeler. oké. Kan die lucht net iets beter weg. Tenzij je hele goede in- en uitlaat hebt qua fans. Je moet ook de fans niet te dik op de muur zetten of de computer. Oh zo, nee, die staat gewoon helemaal vrij. Oh, ik ben 34 nu. Dan meen je, hoe kan het nou? Ik ben nou 43. Of... Echt? Nee. Oh nee, 22. Ik wou net zeggen. 21. 20. 19. 18. Drie. 15. Nummer 3, 2, 14. 1. 1. 13. Kom op. 1. En... We have a lift off. Ja, de 11. 22. Ik zet erin, jongens. Is goed, man. Light as a feather. Oh, dan krijg je gewoon 2 weken kut weer, jongens. Wat dan? 2 weken kut weer. Ja, helemaal veel reden. Is dat zo, ja? Ja, Een lekker broodje kroket. broodje kroket. Oh nee, 1 Ja. week. Nee joh, 1 week inderdaad. Gewoon Is de nu hele alweer week. verschoven. Maar ja, Ah. het kan morgen weer veranderen. Dat is... You know how it goes. Ja, ik had de hele weekend geen tijd gehad om te vissen door Gyro die amandelen. Verdampt nogmaals. Heb je Ja, om te nu zijn vissen? alle vissen weg. Man. Ja, het is juist het beste om nu te vissen. Met het weer. Maar ja. Ik heb geen zin om in de regen te zitten, joh. Nee, zo'n tentje. Zo'n Hey, camouflage ik ook. tent. Moet niet weg, Nee, hè? die gaat Terrell morgen ophalen. Die heeft er wel een gekocht vandaag. Camouflage ja. is dat de vissen je niet zien, toch? Nou, meer dat mensen je niet zien. Dat je een beetje verdekt zit. Hallo, Hoi. what you doing? Het is Opa. dat je niet lang kan staan en zitten.
Maar anders moet je een keertje mee gaan vissen, man. Nee, daar heb ik geen last meer van, ja. Nee? Ja, dat is Oh, af dan en- moet je even- Dat is af en toe. Moet je even echt een keertje meegaan, Oh, Pik. er komt onweer aan. Nee, dat was een... Ja, of een gaswolk. flashbang. Nee, gaswolk. Oh, kut, ik zit door te drinken. Oh, hier, washface. Wat is dit dan voor flash, gek? Ik kwam. Was appeltje en alles helemaal gevuld. Ik loop 3 meter en alles is weg. Hier, Ja, kan ik moet dus- echt Ja. eten, jongen. Alweer? Ja. Ja, die van mij is wel wit, maar... Ja. Hier, eet deze. Ja. Thank you. Dog meat. Ja, waar zullen we heen gaan? Zo een beetje inwaarts? Ja. Ik denk niet dat Berengino de plek meer is voor ons. Nee. Ja, is Moeten jammer. gewoon even een beetje looten, landinwaarts en een beetje zwerven. Ja. Maar dan vind je wel het beste spul. Hoe ziet hier de Noordwest Airfield eruit dan? Je hebt hier vaak gespeeld op... Ja, hier ziet het wel goed gevuld uit. Ah. Ik sluit eigenlijk gewoon op hier. Pas op, Fran. Kom hierheen, niet daarheen rennen. Je moet hierheen rennen juist. Hé, hey, Oh. waarom kan ik niet blokken, joh? Hey, Ja, zullen maar we eerst... hierheen rennen. Ren hierheen. Naar dat huisje hier. Hier, ren hier naar binnen. Hey jongens. Zullen we eerst even een Oh, stukje hier lopen? Naar de mensen. Oh, jongen. Sorry. Wacht, ik heb hier verbouwd. Ja, ik ook. Hij heeft... Jongen. Sorry, Tom. Oh, ik sla zo Frans wel in het bloed. Nou, hier ligt niks. Waar ben jij, Daniel? Waar ben jij? Daniel was als eerste binnen weer, hoor. Ja, hij was alweer weg, hè? Ja, want Ja, Ja. mijn kruisje was al slecht. Dan weet je het wel. Nee, je kan ze door de raam slaan, hè, Fran. ja, klopt, ja, weet ik. Oh, hier is die radiateur. Nou, die moet ik meenemen. Waar Ja, is dat hij is een dan? sparkplug. Oh jee, wegwezen. Ja, wacht maar, ik pak hem wel. Ik heb geen mes of niks, hè? Ja, die heb ik wel. Waarom gaat die Jan al achterna? Hij weet gewoon dat je geen mes hebt. Lekker, hè? Oh, er komt er nog een aan. Heeft iemand van jullie plek voor een jerrycan? Nee, man. Kerel. Dan hebben we in ieder geval drinken genoeg. Onderweg. Lekker dan. Oh, snee, kutzooi. Nee, mijn backpack is maar 30. Die voor jou ook. Oh. Kerel, komt warmte van die PC af, hè? Ja, bij mij ook, man. Kerel, ik zit helemaal te koken hier in die... Ja, ik heb hem wel Ook overgeklokt, hè? Dus, Hij heeft hem overgeklonken, ja. ja. Overgeklokt. Waar ben je dan? Kom. Ja, ik ben, ik ben heel even naar die medical gelopen. Want ik moet bandage hebben. Ja, die moet ik ook hebben, eigenlijk. Ik heb helemaal geen Nou, bandage. kom, dan gaan we het bandage maken. Er ligt helemaal niks. Alleen 2 charcoals. Dat is genoeg voor jou. Nee, sorry. Zijn jullie ook richting die medical gelopen? ik weet Oh, het ja, niet. Ik zie jullie lopen. Ik ga hier aan het einde. Nou, als we iets Ik ga van kleding even vinden, huis. kunnen we rags maken. Ja.
Ja, ik zag wel kleding, maar die zijn allemaal vies. Je hebt wel trouwens spul om Ik te heb ontsmetten, of alcohol, niet? Ja. Ja. Maar ja, het beste is gewoon pristine kleding vinden natuurlijk. Ja, maar hier hebben ja. Hier heb ik wel kleding liggen, dat is Oh, een wel een paramedic. Dat is wel handig, als ik die kan pakken. Nee, die kan je niet pakken. Damaged, nou, Dat is ook lekker. damage kan nog wel, als ze maar niet badly damaged zijn. Hier zal ik hem desinfecteren. Ja. Lig je een aansteker in de auto, die kan je niet pakken. Oh, dat is fijn. Nou, Dat kan ik hier nog in zitten. Oh ja, dat is die vloeiers. Hier wil iemand rags Ja. desinfecteren? Hier ben ik achter jou. 3 stukken. Ja, achter mij. Hier, achter jou. Zo. Nee, dat was voor mij dan. Oh. Die zijn gedesinfecteerd? Ja. Staat erbij toch? Oh. Zo in het blauw als het goed is. Nee. Oh ja, disinfected, ja, inderdaad. Errol, waar ben je? Hierboven. Oh, mag ik de sparkplug voor jou? En Fran, mag ik de tire repair kit voor jou? Wat ben je van plan? Nee, dan heb ik in ieder geval alle autospullen bij, weet je wel. Dan weten jullie dat. ja. Ik know what I'm saying. Ik heb een radiateur, ik heb een accu en ik heb sparkplug, dus dat is meestal wat we nodig hebben voor een auto. En banden moeten we dan zoeken, maar ja. Ja, en een auto. Ah, mijn auto. Maar ja, je weet maar nooit of we er wat tegenkomen, toch? Hier, wie wil surgical gloves? Oh, die metal wire van mij ligt hier nog steeds op de grond. Oh. Oh. Wow. Waarom lopen ze toch van mij weg? Waarom, Prima. Had er geen reet van. waarom gaat hij nou weer daarheen? Ja, helemaal homstoren. Gaat hij wat bij? Nee. Ja, we good to go. Ook niet. Kerel, wat moet je nou met eh, de camera dan? Hier ligt de camera. Camera. Ja. Dat is gewoon. Moet je een scar? Een litteken op je gezicht? Ja, dat is heel mooi. Een scar Ga ik die ik zeker ook dood? heb. Nee, nee. Krijg gewoon een stoere litteken op je gezicht. Oh, gek. Hier, Ja? even kijken. Ziet er heel stoer uit. Oh ja. Ja. Ja, zeker. Wat had je daar? Nee, een Hey. konijn. Een rabbit. Daar. Ja, die vang je nooit in. Moet je niet doen, dan gaat je eten alleen maar op. Oh Die ja. vang je nooit, joh. Waar ben je dan? Hier achter jullie. Hij is stiekem aan het eten. Ja. Ja, maar mijn drinken is ook al op aan het gaan. dan? Dus, ja, Dat heeft jullie, helemaal vol jullie wilden gezet. gelijk weg. Nee, nee. dat is niet waar niet.
Zal je wel weer aan het overdrijven zijn, dan zal die wel gewoon niet helemaal wit zijn, je drinken. Nee, hij is wel wit. Maar 3/4 zeg maar. Ja, dat heb ik ook. Oké. Volgende winter is lekker die computer. Ja. Ja. Nou, die voor mij valt wel mee. Maar ik heb waterkoeling en dan die ventilatoren echt op 100%. Oh, je dan maakt water dat er erbij. Ja, ik heb koptelefoon al, dus hoor je het ook niet. Oh ja. Hey Erdel. Oh, mijn appeltje wordt alweer geel, nu al. En ik ben ook overhit. Ja, ik ben ook warm aan het worden, ik snap niet wat dat is. Hoppa, jasje uit. En even lopen met jas en hand. Dat is Oh, een goeie, hè. Maar, wat is het? nou weet ik niet meer wat ik wil zeggen. Ja, dat weet ik ook niet. Eh, Weet jij het van? Nee. Oh ja, Wat? heb jij een map gevonden? Nee, Oh. nee, Maar als je hier een map vindt, kan je dan op M drukken? Weet je dat? weet ik niet. Volgens mij wel, Wel. volgens mij wel. Alleen Hier je een ziet huisje. niet waar je bent, volgens mij. Hmm. Weet je wel, dat je zo'n vuiltjes of een, wat is het? Ja. Hé, hey, trouwens, wat zit je mij dan weg te duwen? Wat gulzig gedaan. Hier, Paika. Oh, Daarom ging die zo voor. hoe is jullie eten? Mijn is Ja, nog wit. waar ben jij? Ik heb geel. Geef maar Waar Hier aan. ben jij? buiten. Daniel even lint voor hem. Ja. Ja, dat is. Wie is dit nou? Dat is Oh, dit Frans is ook. Fran. Ik heb die Ja. baard. Yo, die Fran die heeft gewoon. Oh, ik heb mijn jas uitgedaan. Wacht even. Wat wil ik zeggen? Je hebt je eigen in de gezicht gesneden, of Nee, niet? dat heb ik gedaan bij hem. Oh, Wil je dat ook? nee. Er zijn ook andere scars. Boven je oog bijvoorbeeld. Ah, Wil je echt niet? dankjewel jongen. Dankjewel voor het lekkere paikaatje. Pattaya. Ja. Pattaya. Ja. Lekker drankje. Oh, straks als dit spel, maar dan de nog betere graphics, joh. Oh, dat wordt vet. Dat wordt eng. Ja. Ja, ik had al die Arma Reforger mod gespeeld, maar Dat is niet echt. het voelt niet zoals dit. Ik weet niet. Hmm. Ja, dat komt omdat daar die huizen waren nog allemaal helemaal nieuw. Oh, Dus dat is het. Alles is nog helemaal, ja, het is niet apocalypse, weet je wel. Dus alles is nog nieuw. Dus dat klopt niet. Je moet gaan werken. hier. Kijk, gaat het, Huisje. gaat het ook donker Huisjes. worden. Ja. Ik zal even kijken hoe laat het is. Oh, we zitten hier met een richting Kellen. Hier, Errol. Oh. Een shield car pack. Huh? Een shield card pack. Oh, nee. Hij komt achter jou. Oh, nou weer Oh, achter. hier. Oh, ik heb hem in de handen gepakt. Ik gooi hem hier neer. Oh, Oh! Kijk uit, Errol. oh jongen. Die zomer hier, hè? Kijk dan, helemaal, helemaal gek. Helemaal Hier is gek een basis. geworden. Ja, basis. Oh ja. Ja. Die zombie wel helemaal dolgedraaid. Ja. Hier heb ik een waterput, dus die kan je ook drinken nog. Ah, kut hè. Ik heb die lockpick niet bij me. Die hebben ze van mij weer afgestolen. Tori. Is die andere deur gewoon met een lockpick? Ja, ze zitten met een lockpick. Als je dat klik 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 hoort, zeg maar. Nee, Dat maar die niet hier. wil openen. Oh, deze is open. De andere kant zit een lockpick. Hè. Oh, Welcome to the village. You find
found hope. Hello, anybody home? Hello guys. Can you feed us please? We need some food. Zombies. Lekker. Kerel. Hier een golf. Wat ligt daarin? Hier. Haha, pak je sigaretten gek. Ja, ik ook. Kook? Ja. 2 zitten erin bij mij. Maar kijk, hier ligt een tent. Bij mij 3 Fran. Ik kom ze jou brengen, kun je ze allemaal in 1 pakje houden. Waar ben je? Oké, hier ligt een tent. Met de waterput. Waar? Oh ja. Maar je kan er niks mee. Nee, die hebben ze per ongeluk verkeerd gemaakt. Ik leg ze hier neer, Fran. Yo. Hier Oh, kan je lekker drinken, hè. jongens. Je was toch bijna dood van een dorst? Ja. Hier, ik Hier, heb die hier kleine zo'n bij mij. waterflesje. Precies hetzelfde als die van deze hier, ook zo'n blauwe ding. Oh, ik ook. Zo'n plastic Een bottle, spa. weet je wel? Ja, nee, ik Ja, heb ja. Romy. Dus hij Ah. is een beetje wit en dan met een blauwe sticker, net als die van Daisy, toch? Ja. Of is die van Daisy helemaal blauw? Ligt eraan welke server je speelt. Ik Oh, heb ik ook ken ze andere niet- kleuren gezien. ik ken ze niet bij elkaar erin douwen, man. Oh, dat Jawel. niet? Oh. Moet Een wel ander kunnen. pakje. Ah, ander merk. Een ander merk, ja. Partizanga. We kunnen hier blijven en hun aanvallen. Moet even naar de dingen gaan. We moeten hier naar boven. Ja, want ik moet nog een mes hebben, dus ik hoop dat hier een mes ligt. Bij die hunting dingen, toch? Ja, dat is daarboven inderdaad. Ja, met Ja, Kellum. jij weet waar we zijn, hè? Ja, ik weet wel waar we zijn nou, ja. Very well. Hier, een voordial heb je hier. Net kwam ik hierop. Ja. Kun je erin klimmen? Ah, het kost te veel energie. Hier. Kun je er wel in komen? Oh, Nee. Oh jee, ja? Ja, daar kun je niet overheen. nee. Maar dan moet je hierheen lopen, Erdal. Ja, dat En kan dan ook op die niet. touwen springen. Oh, oh nee. Dat nog maar. Kijk, ze hebben hier echt zo gebouwd dat je niet op die rand kan lopen. Ja, slim. Ah, jammer. Nee, ik vind het. Kom, we gaan hier naar buiten. hè. Ja, maar dit is een overtreding van de regels. Wat Dit wij mag niet doen? wat ze doen. Nee, hun. Jawel, Hun mogen niet zo bouwen. Nee, ik heb die regels straks helemaal gelezen. hier nog een kip. Geen? Take two hands. Heeft iemand ruimte voor die kip? Nee. Ik heb wel ruimte voor een kip, denk Oh, ik. hier dan. Maar je kan er wel als kipfiletjes van maken, hè? Ja, maar dan gaat hij sneller rotten. Hier ligt hij. Zo blijft hij langer in Oh ja, en totaal. voordat je hem slacht, moeten we ook even van de botten moeten we weer even een viszaak maken. Want als we water tegenkomen, kunnen we even vissen. Binnen watertje. Ik dacht heel even een werkende auto. Kerel. Volgens mij, ja, een werkende, nee. Maar wel, hij heeft wel wielen, een wiel, een motorkap. Ik heb hier nog pliers liggen, ja laat maar liggen. Ik had er al één volgens mij. Ik Zet heb de er bandje ook een. heen niks aan, hè? Jawel, ik heb een cassette spelen, maar dan moeten we alleen nog een 9 volt batterij hebben.
En die zijn Oh. ook behoorlijk schaars hier in deze server. Is dit Callum? Nee, ja. Ja, Ah, stom dat ik weer wegloop. Ik had nog even moeten drinken. Dory. Smiley Rhino. Volkssong. Oh. In It's from... raining again. Oh nee toch, ja dan moeten we gaan zitten. It's raining. Oh, blikje cola. It's raining again. Ah, ik word weer aangevallen hier. Maar hij zit alweer daar overal te looten, hè? Ja, dan moet ik er toch uit om hem aan te vallen hier. Lidderpaté. Ah, nee jongen, ga dood dan. Rattenmachine. Hier wilden wij eerst de basis maken, weet je wel? Duct tape. Oeh. Ah, nee jongen, kom op. Ja, hier. Zo'n flesje water heb ik ook. Precies zo. Alleen die zonder draaidop. Hoorde ik nou honden? Nee, toch? Nee, dat ben ik. Oh, Oh, Daan, ik heb jouw ladder sewing kit nog. ja, hou maar bij je, ik krijg geen plek nu. Nee, ik ook niet. Radiatuur. Ja, die schroefdraaier. Oh, zit nou hier. Nee, schroevendraaier moeten we hebben, Pik. Ja, hou jij die bij dan? Want ik wil deze Oh. flesje water. Ja, ik heb geen plek, even kijken. Ja, kan iemand dan de charcoal tabletten bijhouden? Oh, wacht even. Wacht, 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 wacht. Ik drink even die Notanola op. Oké. En dan heb ik Ja, we moeten echt betere kleren zien te vinden, man. Ja, daar moeten we landinwaarts. Bij de military vind je wel altijd. goed, Ah, leather sewing kit. Heeft iemand nog schoenen ruimte? kapot of iets? Denk Nee. het. Nee, die van mij zijn nog pristine. Oké, ja, dan laat ik deze leather sewing kit. Is jouw leather sewing kit vol arrow? Ja. Hier moet Oké. iemand nog rags hebben. Ik heb hier pristine rags. Ja, ik kan nog maar 1 keer verbinden. Ja, hier. Ja, dan moet ik even kijken waar je bent, hè. Oh, jij hebt bij toen ook gezeten, ja. Ja. Ik zit in dat huisje waar we de basis zouden Ja. bouwen. Hier hadden we Ja. die barrel verstopt. Iemand al de bus in Inderdaad, geweest? ja. Nee, Wat zeg je van? Hier bij de bus De ben bus. jij? Ja. Zie je ook. Hier, heb je die. Alcohol tincture. Ja, die moet je hebben. Hier. Right. Ja, thank you. Daar heb je al gekeken? Ik heb nergens gekeken nog. het is echt dood hier. Maar die PC die je nu hebt van is Die was Twee. van mijn vader. 2 videokaarten zitten erin. Ja, Wat voor videokaarten dan? GTX 87. Nou, snap ik wel dat hij een beetje warm wordt, ja. Ja. Hij heeft wel een goede flow erin. Ja, nou goed, hij is gebouwd op Paradise, dus, Oh, dat moet het wel. dus dan neem ik aan dat hij wel goed is, hè. Daar hoop ik van wel. Daar ga ik wel vanuit. En zijn ze schoon? Wat? De PC, dat alles schoon is en zo. Ja, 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 ja. Ik heb alles schoongemaakt. Dus nee, die... Waarom is alles hier zo groot, jongen?
Heeft hier iemand een beanie bag om? Nee. Een beanie bag? Ja, hoe noem je dat? Zo'n zakje voor. Want ik heb hier een sheet gevonden voor een mes, maar ik kan hem niet meenemen. Oh, ik hoor een schaap. Ja, ik hoor hem. Ik heb wel een mes en ik heb ook een Deringer. Maar die is Betty Damma. Wat heb je? Een Deringer. Derringer. Ja. Geweer. Ja. Oh, hier is een Met een waterput. kogel? Nee, volgens mij niet. Ja, dat herinner ik. Oh ja, eentje. Ja, eentje, ja. Ik heb pistool, heb ik. Ik heb er met 1 kogel erin. Oh ja. Nou, hier kunnen we ook wat drinken. Ik ga even hier... Ja, hij gaat zo meteen ook daar drinken. Oh, hier een hamer. Die heb ik ook nodig eigenlijk. Ja. Voor het bouwen wel inderdaad, maar ja. Maar ja, we gaan nu nog niet bouwen. Dus, Nee. maar, oh, die schaap moet wel erin. Ja, die schaap. Ik heb Ja, hier dan ook moet je die ene kogels kogel voor mijn- gebruiken. Nee, ik heb hier kogels voor mijn pistool. Mag. Ja, ik heb maar eentje. Maar schapen zijn meestal met veel meerdere, hè? Ja. Dus, Ik bloed alweer. Op deze. Ah, kut regen, jongen. Dat is gewoon super. Wie heeft het 380 nodig? Nee. Ja, voor de rag. Nee, kijk wat die 380. schapen zijn. Ja. Oh. Ik ga heel even naar die waterding, Nee, ja. een Ik ga even doos? wat drinken. Nee, ik heb 8 stuks. Ik ben hier bij de waterput. Oh, dan kom ik daarheen. Oh, ik zie hier de schaap. Even kijken. Is er maar eentje, hè? Ja, oh, die zombie gaat er al achteraan. Of niet? Ja, daarom hoor je hem, ja. Even kijken, waar was die waterput? Oh, hier ben je. Ja. Hier, underground. M-Lock magazine. Ja, die heb ik daar net neergezet. Oh. Ik ga even naar de watershit. Een batterij heb ik. Oh, yes. Had je Oh. waterput ook weer? Hier. Waar Huh? ik net stond, hier in die struik. Oh. Ah nee, struikjes er weer zitten eentje ervoor. achter mij aan. Ja, kom maar, ik pak hem. Heel, hoor. Zie ik niet dood, joh. Wat voor smeer is dat? Dankjewel, Derringer? jongen. Oh, een Derringer, maar die is heel klein inderdaad. Oh, Ja. een pistool met dingen toch? 357. Ja. Oh. Kan helemaal niks mee. Nee joh. Ik dacht dat Gewoon het een gelijk weg. geweer was. Hop, weg ermee. Kom Op je de terug ground. hier naar de waterput van? Ja, ik kom wel terug. Oh hier, wie wil een flesje om water te vullen, Pik?
Ja. die... Oh, jij ook? Oké, wacht maar. Nee, anders neem maar joh. Dan denk ik wel bij het volgende station. Ik heb toch geen plek. Dus ik net te bedenken. Maar die schapen, die lopen hier nog, hè? Ja, oké, die pakken we zo wel proberen. Ik heb ook geen plek om die schaapvlees mee te nemen even. Ja, dan Ik heb moet wat... ook niet zo heel veel, maar... Het kippetje heb ik ook nog, hè? Even kijken, waar is de plek voor jullie? Dus je zoon al naar huis kan. Nee. Oh, Ja, die blijft daar nou wonen, toch? Lijkt er wel op, hè? Lijkt er wel. Lekker aan het gamen. Oh. huh? Ja, maar Nee, kan ik hij heb- nu ook op die PC daar? Ja. Hij zit op mijn oude PC te... Doet die DSI spelen dan? Of? Nee, nog niet. Ah, jammer. Gaat hij wel doen, denk ik. DSI. Probeer het toch? Ja, ik zei Dan het kan ik wel. toch gewoon even nou bij jou proberen. Ja, Overdag. dat Even op een andere server. morgen gaat hij alweer weg. Dus. Ah, Daar zijn die schapen. Ben je al weg daarvan? Ja, ik moest toch naar die put komen, zei je net. Ja, maar het duurt zo lang. Ik denk, je bent daar nog. Ja, ik ben nog bij die put. Ben je nu bij de put? Ja, al lang. Halleluja. Ja, dat zie je. hij zit in de put. Hier, daar loop je man. Je bent nog lang niet pas bij de put. Al lang, Nee. zegt hij. Al lang? Ja, ik sta hier al te kamperen. Hier, ligt een fles. Zal ik kijken of ik die schapen kan pakken dan? Ja, doe maar eens even. Daar. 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 Zo, die is vol. Ja, die rack kan je niet eens op semi-auto zetten. Het is gewoon full auto. That's it. Just like that. Just like that. And that's the way. Oh. De waterput. Oh hier. Ja, ik Oh. heb hem. Ik heb hem. Ja, die schaap Help. komt terug. Echt waar, domme. Misschien die andere ook nog? Heb je wel eens iemand gezien die een broek in de regen zit uit te brengen? Ja. Frans, wat doet dat? Ja. Maar dat is bijna Mooi, hè? droog, jongens. Het is bijna droog. Zonnetje begint al te schijnen inderdaad. Rijden met de kraan open, jongen. Ja. Hoppa. Oh. I got two Nou dan- sheeps. Dan moeten we wel even ergens een vuurtje gaan maken. Zo vlak Ja, dicht moet mogelijk wel- daar ik bij ga die die, dingen. Ledderszoenkipje al gewoon weg doen, hè? Nee, Ja, dat kom ik ophalen. eten is belangrijk. Ja, dat is waar. Nee, niet. Het is een raar. Hebben. Oh ja hoor. Helemaal niks. Vies, jongen. Tot de grot. Oh ja, moest een lampje hebben. Of een batterij hebben. Ja. Kom je naar die schapen weer? Daar ben ik. En dan kan je ook vlees meenemen. En Dat kan. hoe heet dat? De
zijn Jullie er hebben allebei een zo'n keer- flesje water bij jullie, hè? Ik heb Ja. een glas water. Mooi. Ik heb hier allemaal spullen van Daniel eigenlijk. Wat dan? Ik heb jouw pliers, jouw leather sewing kit, Wat voor een status zijn de pliers? worn. Oké, gooi maar weg. Ik heb ook een worn. Ja, Ja, you sure? I'm sure. Wat wilde je maken van die botten? 1 haakje. Hoek, hè? Eentje Ja. maar? Nee, hoor, meer. Ja, wat een kost plek. Ja, maar één vakje maar. Ja. Maar ik heb geen plek meer. Dat is het probleem. Nou. Eén vakje heb ik wel. Ja, ik heb 2 hooks. Wel badly damaged. Toch wel? Oh, Ja, komt dat. misschien Hey, heeft... die is gewoon gevonden. Ik denk, wat hoor ik nou? Het is wel lang voordat je hem los hebt. Ja, hè? Heel de mes helemaal beroemd. Ja, deze is ook helemaal. Ja, is je badly ruined, zo'n damaged. mes? Nou, nog niet, maar... Ja, maar je bent heel lang bezig met skin and quarter. Botten. Oh, Oh, deze is damaged, dus ik pak die wel. Botten. Wat zijn dat dan? Gewone vishaken. Ja, die botten. leg ik daar net neer. Oh, Omdat die badly damaged zijn en deze botten zijn damaged. Dus dan is het beter. nee, beter hè. Oh, pas op je handen, hè, Fran. Doe maar even afspoelen eerst. Je hebt bloedhanden. Oh, ja, inderdaad, ja. Heb je geen handschoenen aangehad? nee. Oh, dan moet je even handschoenen maken van Rex. Oh, haal je die batterij, Fran? Ja, maar ik moet even die... hoe doe je dat afspoelen dan? Oh, daar, wacht. Ja, dan moet je even wegwezen van mij. Hop, en ze zijn schoon, hè. Bloedhanden, jongen. Je hebt bloed aan je handen. Alles lopen uitwringen hier. Wat dan nou? Ja, bloed aan de handen. Batterij, hè? Ik Battery. zeg je eerlijk, de Condemned die server, daar regende het niet. Daar regent het gewoon echt helemaal niet. Oh, dit wordt spannend, let op. Ja, en ik heb ook nog die dingen. Wat? Oh ja. Hé, maar wie had die burlap sack gemaakt dan die tas? Of had je die gewoon Die gevonden? was van een zombie, ja. Oh, er zitten wel 30 sloten in. There are Wel meer things dan I gedacht. just can't understand. Wat is dit nou weer? Ever Lekker since I depressief. was let out, Ja, maar pak iets anders. Smiley Rhino. Katusha tape. Hij is moe, hè? Moe. Oog. Wat dan? Pijn? Een voorhoofdholteontsteking meestal. Hoor eens. Oh, moet je niet opwerpen. Je hebt ook steek of niet? Ja. Oh, laat je kerstkamer. Ik kan niet meenemen. Ja, ik loop jou gewoon achterna, hoor. Mooi Italiaans muziek. Oh. Heb je ook nog iets anders? Smiley Rhino. Ja, die komt van mij af. Ja? Ja. Ik dacht dat jij Trader Caravan had. Nee, dat is maar die.
dezelfde. Ja, maar dat is wel best. Zitten jullie muziek te luisteren? Hoor je dat? Ja. Waar ben je? Dat is wel. In huis even aan het uitbrengen. Ik ben bij de waterput. Kom ik ook heen. Hij is alweer bij de wassenput. Nou, daar ben ik ook. Kan je jouw flesje doen? Oh ja. Eerst leeggooien, ontspoelen. Hoezo? Nee, die had hij al gegeten. Oh kijk, hebben glazen flesje hebben. Ja, die had ik aan hem gegeven. Maar daar zit minder in dan in het plastic, hè? Kerel, chill dat we muziek hebben onderweg. Eh, Zit daar minder in? In zo'n glaas? maar het drinkt wel sneller. Oordeel van me. Ah, ja, nou. Het is geen echte liedje, hoor. Ze doen niet op Nee, Dat dat, denk ik niet. de rechter, weet je wel. Het lijkt wel of dat Edmonds dit hebben ingezongen. Oh, mijn water gaat omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. dan zit hij Dat is vol. goed, hè? Dan is zit goed, je ja. helemaal vol, ja. Ja, helemaal vol. Oké, let's go. We moeten even naar de Hunters Place. Naar de wat? De Hunting Place. Ja, er zijn al die kleine hutjes, hè? Met Ja. al die hunterspullen, ja. Dan kan je ook zo'n vest pakken. Ja. En messen, hunting knife. Ja, is dat niet verderop dan? Ja, dat zit hier in de buurt. Maar moet ik even kijken welke weg we nou in lopen. Moeten we hierheen? Een sure? Ja. Ja. Gewoon om de weg te volgen dan, hè? Ja, maar deze weg gaat niet landinwaarts. Nee, die gaat weer terug naar de kust. Ja, dat moeten we niet hebben. Ja, we Nou. moeten naar die hunters dingen even eerst. Want daar hebben we in ieder geval normale messen. Mijn is baldy damage. Ik heb geen sharpening stone, niks. Ja, die Fran heeft de sokken er goed in zitten, zie je dat? Hé, ik hoor weer een schaap. Ja. Ja. Ik kijk even in dit huisje hoor. Oh jee. Komen er 2 achter mij aan. Hier, de Jungle Book, Errol. Wil je meenemen? Ah, nee. Ah, jongen. Ah jongen, 3 wonden joh. 3? Ja joh. Wat doe je dat dan ook? Ja. Kerel. Waar zijn jullie? Zijn jullie nog steeds die weg aan het volgen? Ik loop hier naar bij waar die schapen ongeveer vandaan zitten te laten. Richting die rode Oh ja, huis ik hoor je. Kerel hé. Nou die rekken zijn gelijk op. Alles weer zwart-wit. Een druppel die rood is. Ja, dan kijk mij eens aan. Ja.
Als die snorretje naar beneden stond, dan was je sowieso braden. Waar ben je, Frenske? Ja, daar achter jou. Ik zie geen... Nee, je kijkt ook niet achter je. Nee, hunting dingen zie ik niet. Maar dat was niet hier hoor. Hier Nee, kwamen dat wij is vandaan. niet hier. Ja, dat klopt. Waar Lupske hinder dan? Ja, ik heb geen map, hè. Ja, maar waar loop je heen dan? Maar volgens mij is het verder naar boven, Pek. Dat weet ik. We lopen hier naar boven gewoon. Nee, je loopt hier verkeerd nou. Punch. Even kijken waar ze zitten. Volgens mij zitten ze hier boven, joh. Ja, dat Ah, jongens. Solemn disclosure. Oh, hier staat die schaap. Kan ik die Zo. pakken als ik erheen loop? Nee, die kan ik niet pakken. Nee. Waar zijn jullie? Ik ben met de muziek zo aan het lopen. Volgens mij is die naar boven kan. Waar jij naar boven liep, daar loop ik heen. Ik zie jou in de verte. Hallo, Wat? my Ja. friend. Hier naar boven, denk ik. Ja, ik loop wel op de weg waar het is. Hè? Ik loop op de weg waar het is. Waar ben je dan? Ik weet niet waar jullie zijn. Nee, waar ben jij, was de vraag. Ik loop op de weg. Met een Bij Met een Ja. H? de zand. Nee, geen zandweg. Gewoon een... Geen zo. Ooit al weg. Nee, gewoon een normale verharde weg, zeg maar. Hallo! Nee, wij zijn helemaal naar boven naar de bossen gelopen. Ja. Het is ook in de bos, toch? In het bos. In het bos. Daar ben je. Hey, de zon heb je recht voor je. Ja. Ja. Welke weg loop jij dan? Of, nou, ik zie jou niet. Dan ben je al een beetje boven, denk ik. Of niet, Frank? Of anders wel verder doorgelopen, ja. Wij liepen rustig. Ja, ik loop ook rustig. Nou, Waar ben jij nou eerder dan? hier. Ik zie jou niet meer. Ik hoor je niet meer. Je hoort me wel. Nee, nou ben ik iedereen kwijt. Maakt niet uit. Ik loop gewoon richting de zon. Ja, ik loop Ja, ook richting de zon. Maar Ik loop zie jij je- langzaam? Oh, Nee, echt gewoon- stapvoet? Nee, niet stapvoet. Zie je mij? Nee. Maar dat komt zo wel. Oh. Ik ben nou bij de ingang. Oh, ik ben aan het lijken, weet je. Ja. Laggy. Oh, ik moet snel eten. Ik ben weer helemaal geel. Hoe dan? Helemaal geil. Asian. Yellow. Dat is jouw naam, toch? Ja. 19. Young? Nee. Small? Young Small Asian. yellow Asian. Nee, young, toch? Nee, small. Hoe met de camera dan? Hij heeft toch helemaal niks aan de camera. Jawel. Foto's maken. Ja. Memories. Hier, dan leg ik daar. Inderdaad. Jullie zijn er al. Ik ben volgens mij de hele verkeerde kant op gelopen. Ik weet niet waar jij... Jij bent het bos ingegaan, zei je. Oh, hier denk ik. Is er met zo'n wit bord ervoor?
Een hek. Ja, nee. Ik zit bij zo'n blokhut. Verdammt nog, nee. Ik hoor Ah, je je zijn wel. al, hier zijn ze Oh, al ja. geweest. We zijn hier. Ja, jullie zijn hier. Oh, Ze zijn hier al verdammt. geweest. Echt? Ja. Ben je alles al af geweest? Nee. Oh, Maar ik zie wel tot de deuren gewoon open staan. weet je Ja, wel. maar dat is... kan ook niet anders, kijk. Op die deur of zo. Hier is een pico, dat is iemand... Oh, een hunter backpack, yes. Oh jongens. Nice. En ik heb geen rijks meer natuurlijk. Nee hoor. Dan ga ik dood. Hoezo, wat is er? Kom hier, ik maak rijks. Hey, jongen. Nee? Oh, van een pico kan je geen rijks maken. Oh, is dat Ik heb al rijks. oh, we moeten uitkijken. Want hier ligt een NPC-hoed. Maar botten alles erbij. Iemand is hier geweest. Met botten? Ja, Oh, zo. Ja, iemand, dat is een dode lichaam. Die Ja. opengesneden. ja, dat denk ik. Ja. Van, hoeveel is die backpack voor jou? 25 of 30 slots? 24. 24. Hier, deze tas is 30. Keer met een druppeltjes roodje. Hier. En een pico jas hier. Hier. Deze jas is beter. Ook in insulatie en ruimte. En daar ligt de rugzak. Ik heb hier wel een army pouch. Van 25 stuks. Plek. Ja, die doe je dan op jouw ding, toch? Nee, dat is ook gewoon een rugzak, zeg maar. Zo'n Oh, manbag. zo, ja, ja. Ik heb hier gun cleaning kit. Oh, serieus? Ja, Oh, heel hier, ik veel. ook. Ja. En hier heb ik een tackle box. Wat is een tackle box? 24 plekken. Dat is Oh, een viskoffer. Haha. Ah, er kunnen alleen maar visspullen in. Nee, dat ga ik niet doen. Ja, die gun cleaning kit kan ik niet meenemen. Ja, oké. Oh, jawel. Ja, Ik had er die eentje wel, bij me. Nee, ja, ik heb er wel eentje. En mijn pistool is ook goed. Nice. Daarboven zijn die al geweest, hè? Ja. Waar? Hierboven, toch? Nee, weet ik niet. Ik niet. Ja, daar kom jij net vandaan. Ik ben hier niet geweest. Nee, daar niet hoor. Oh, Nee, ik loop hier hier naar boven. de gasmasker. NBC. Oh, dat is beneden bedoel je? Nee, dat is boven. NBC respirator. Boven zegt hij, dat is beneden. Nee. Ik zit hier boven nu. Ik loop hier nou naar boven. Hier zijn jullie al geweest. Ja, dat is daarboven. Maar hij bedoelt, nee, ja, ik weet het ook niet. Gewoon links of rechts dan. Geloof In mij ieder geval maar. waar Daniel vandaan kwam. Daar is hij al geweest. Lekker, hier lag gewoon een heel mooi mutsje, jongens. Ja, die Een zag ik Petershok. liggen. Ja. Ik heb een eigen bandana. Hier, Fran, wil je nog rags? Rex. Ja. Commissaris Rags. Army pouch. Maar wat ik wel gek vind is dat er gewoon helemaal geen messen niks liggen. Of die gozer heeft meegenomen. Ja, er is zal gewoon al iemand geweest hier. Denk het wel. Wat
Moet je even dingen Ik wil- innemen? Paracetamol. Oh, er wordt geschoten Ja, in de buurt. daar kwam dat vandaan. Het was ergens binnen. Zullen we weggaan hier? We gaan daarheen. Of niet? Ja, maar ik heb geen pistool, jongens. Jullie heb- wel? Nee, ik ook Ik niet. heb 1 Nee. pistool. Met hoeveel kogels? 15. En nog Oh. 24 los hier. Waar is Fran? Ja, hier. Naast je. Oh, oké, mooi. Maar ik ben bijna dood. Wat dan? Of ja, bijna dood. Mijn druppel is rood. Maar gaat wel naar boven. Dus Jouw het duurt wel bloeddruk. heel lang. Oh, Ja. ja, dat komt wel goed. Ik ben bijna dood, zegt hij. Nou, als ik niet aangevallen word, dan komt het wel Nee. goed. Als je niet meer gaat bloeden in ieder geval. Ja. Nou, dan moet je tussen ons in lopen. Oh, ik wil lekker eten. Kieran, ik heb honger, jongen. Ja, maar we hebben hier vlees, hè. Die moeten we nog maken. Ja. Je kan toch ook in de dingen doen, toch? Al? Hier in het bos, toch? Ja, dan moet je met longsticks, dan ben je iets langer bezig. Ja, maakt Maar niet het uit. kan wel. Laten we doen. Hoeveel stukken hebben jullie? Ik heb 1, Ik heb- 2, 3, 2, 4 3, stuks. 2 keer 6. En een stuk vet. Lekker. En een kip. Ook nog. Ja, die kip Oh, laat maar nog oh, maar dan- intact. Dat komt helemaal goed. Want dat vlees, daar hebben we nou voorlopig wel even genoeg aan. Ja, laten we even hier... Kut, mijn mes is... Ruined? ja, Maar je kan gewoon met de handen doen, hè? klopt, maar de bark. Dus voor mij is Betty damage. Oh, de bark Ja, inderdaad. ik Ja, heb hier een mesje nog. ja. Even kijken. Ik zoek eventjes... wat moeten we hebben? Longsticks, hè? Longsticks, heel veel. Want je moet ook Heel ieder, veel? ja, ieder zijn eigen longstick hebben om te... Heeft hier iemand vuur bij zich? Nee, maar ik Nee. maak een dingen. Improvised drill. Ja, precies. Nee, maar ik dacht wat Van net zei. Ik heb een aansteker. Nee, die kon je niet pakken uit de auto. Ook niet pakken, nee. Oh. Ellende. Even kijken, een goede plek vinden. Een beetje met bomen eromheen. Ja, hier. Dit is een goede plek. Een longstick. Rose hips. Wat is dat dan? Hè? Rose hips. Rosehead? Wat is dat? Ja, daar ga ik nou ook even kijken. Rose pristine. Tart and slightly bitter tasting berries. Oh, Can wat? we- Mm, Wat zie je dat liggen? Nice. hier in mijn mond. Oh ja. En die laag gewoon op de grond. Ja, die heb ik hier. Longstick heb ik daar gemaakt. Ja, dan moet je een punt aan maken. Dus dan moet je hem scherp maken met je mes. Even kijken, waar is Errol? Hier. Handrail. Hier. Sta je vlakbij Fran? Ja, ik zie hem wel. Hier, ik sta rechts voor jou. Maar als je nou naar rechts... Daar ja. Zie je? Nee. Hier Oh rechts ja, voor zie je. me. Oké. Fireplace. Heb je een punt eraan gemaakt? Ja. Ja. Dan kun je de vlees eraan doen, zie je dat? Ja. Deze scherp maken. Hier, ik leg het vlees hier op de grond weg. Kan je hem eraan spiezen. Steek hem even aan. Pas op hè. Dat hij in de fik staat. Ja.
roast. Ik hoop niet dat ze die rook zien, hè. Ja. Dan zijn we de pineut. Oh, dat is wel veel rook, ja. Ja, wel gaat het voor mij wel langzaam. Ja, die van mij ook. Ah jong. Het is wel heel langzaam dit. Maar het gaat even snel, hè? Nou, Ja. Nou, domme. Je moet inhouden, hè? Ja, weet ik. Maar dat doe ik ook. Maar hij gaat... Maar... Oh, die van Daniel is alweer klaar. Frank, kun je vlees op de grond gooien? Nee. Ik ben naar het roosteren. Hier ligt het moet je- vlees nou. Bij mij. Ja, hoe langer het duurt, jongens. Maakt niet uit. Ja, bij een andere server had je zo'n mod, dan kon je de stok in de grond steken, weet je wel? Dat het zo erboven heen. Terwijl die in de grond vaststaat. Ja, dat is veel relaxer. Ja, daar heb je je handen vrij en dan kan je om je heen kijken hoe het aankomt. Wat ga je maar doen, Fransje? Ja, ik heb Vlees het hier op eruit de grond. Hier op de grond. Ja, hoe kan je een baard zo zacht krijgen? Een echte baard bedoel je? Ja, mijn wat baard jij is hebt. kerel, mijn baard is echt heel dik haar gewoon. Je moet toch wel een manier zijn dat je Ja, je hebt die speciale spul om die baard te smeren. dat... Ja, dat die wat Janus olie en elke zo, maar keer dat doet, vinden we toch? niet fijn, joh. Dat is echt oké. Misschien Ja, Andrion. Oké. Andrion. Wil je dan... Conditioner. Ja, die ja. Ja, dat heb ik nou 2 keer gedaan. Maar Oké. ik weet niet. Fran, Ja. bij mij op de grond ligt desinfectiemiddel voor je rags te ontsmetten. Oké. Ja, dan moet je gewoon conditioner erin doen, ja. Dan wordt hij sowieso zachter. Hoeveel hebben we? Ieders 3 stuks volgens mij, of niet? Nee, Denk het meer. wel. Ieders 4. Hmm. Ik heb 3 stuk vlees en een stuk vet. Hoeveel heb jij er dan? Ik heb nou 3 stukjes, de derde ben ik nu aan het maken. Ja, ik heb er ook 3 dan. Dan hebben we ieders 3. Dus hadden we er 9, hè? Ik dacht meer. Ik had er 4. Ik En de van, 6. en van 6. Dus 10 delen door 3. Nee, ik heb En hier er ligt er 4. nog één. Oh, daar Je ligt hebt er wel nog één. 4. Het wel knaak dat er van die kleintjes afkomen. Dat is Ja, een het is schaap. een schaap, hè. Alleen van een koe krijg je van die hele grote steek. Worden de rest allemaal klein zijn. Nou, En van een beer misschien. Ja, dat zou kunnen. en ik heb nog gelukkig geen één keer een beer tegengekomen. Oh, jawel. Ja, jij wel? Ja, ik heb hier 3 stuks, jongens. Ja, ik ook. Heb jij er 3? Ja, je hebt er 4 dan. Ik heb er 4. Hoe is jouw appeltje? Mijn is wit en de mijn bovenste is- gedeelte. Dat is leuk. Ja. En jij Fran? We hebben hetzelfde. Ah, ik heb geel. Ja, ik ging al met een legere maag weg. Nou, je hebt veel zitten eten, Pik. Drinken. Maar drinken loopt ook alweer omlaag.
Ik heb jou denk ik Maar dat komt omdat ik helemaal vol zit, hè? een stuk of 8 pijka's gegeven. Ja. Kijk of je dat ziet van de afstand. Ja, alleen van deze kant zie je het. Ah. Ja, het ziet echt duidelijk. Ah. Maar die vet duurt best lang volgens mij. Die stikt Ja, maar niet die bij gaat jou, wel- Pik. Hij is nou klaar. Nee, ik kan niet, want ik heb een hengel bij me en een farming hole. Kun je een hengel op Maar- de rug, ja? Ja. Oh, nice. Wat gekke is, ik heb die hengel gemaakt. Oh, Met die heb je touw? gemaakt. Ja, nee, nou snap ik. Ja, met touw. En wat wou ik zeggen? Weet Die ik touw kan ik niet weer terugkrijgen. niet. Nee, jawel. Of niet? Volgens mij Nee. kan het wel. Hè. Bij deze niet, ook al als ik hem in de hand hou, ik krijg geen opties, niks. Nee, dan moet je nog een mes erbij. Oh, dan moet je een mes erbij doen. Oh, even Oh, kijken. mijn steekknife is er wel. Nee, doet hij ook niet. Nee? Nee. Ah, maakt niet uit, ik hou hem gewoon heel. Fran, die desinfectie ligt hier, hè? Even kijken, waar is het noorden? Is dit het noorden? Ja. Nee, dat ding, deze wijst altijd naar het noorden. Dus als die... Kijk, nu wijst die links naar het noorden, dan is daar de oost... Oh, die had je van mijn backpack gepakt, die. hier. Ik vind Nee, deze dan moet je- echt kut nee. lezen. Ja, doe maar. Kijk maar eens. Ik kan deze kut lezen. Waar is het noorden? Ja, even kijken. Die kant. Ja, dat hè? is Nee. het noorden. Daar gaat de zon Ja, waar ik onder. nu heen wijs. Dus Waar dat je is het nu westen. heen wijst, Ja. is het noorden. Dat is... Dus deze Nee hoor, dat kan niet. Want dat gaat weer naar beneden dit. moeten daarheen dan. Dat is het noorden, toch? Ja, want Boven. hier, de zon gaat onder in het westen, dus hij gaat daar onder. Dus dat is- Daar gaat hij onder, dus dan is daar het noorden. Ah, moet ik die witte pijl volgen of die rode pijl? Nee, kijk, je moet die witte Oh nee, volgen. nou, dit is noord. Sorry. Je moet die witte volgen. Nee, die rode. Die rode. Die rode wijst altijd naar het noorden. Ja. Nu kijk ik naar het noorden. Dus Ja, als ik hierheen loop is het Ja, noorden. dat is goed. Let's go, brothers. Je moet meer naar links. Willen we een muziekje erbij? Nee, Ja, zo dat komt kan. onze Ah. vinden ze. Leuk. Hè? Ja, maar Dan komen wat? Komen ze ons vinden ze. Oh, dat maakt niet uit. we gaan nou naar het westen toe, hè, de meer. Ja, richting de zon is het westen, ja. Ja. Waar zijn jullie? Ja, jij loopt richting de zon, Pik. Daar gaat hij onder. De zon gaat in het Nee. westen onder. Ik loop naar het noorden. Ja, die komt pas, die klopt niet. Hij is pristine. Ik denk dat Frans wel een warn heeft. Hoorn. Ja, of een deadly damage kompas. Ik heb geen Hij heeft kompas. geen kompas. Hij kijkt naar de zon, daar gaat hij onder. Dat is dan het westen. Dan is dit Ja. het noorden als het goed is. Ik ben Egyptenaar, hè. Even kijken, Ja, ik keek wat gewoon waar wil de ik? kleine beer was. Daar liep ik heen. Hoe laat is het? Ja, want die zie jij nu. Nee. Oh jee. Oh, het is 7:50 in de avond. Ja? Ja, op de server dan, hè.
Het is nu 6:45 in de avond. Heb je de watch gevonden? Ja, Klokje? Pocket watch. Pocket. Waar zijn jullie? In the way. En een bosje. Transvaal heeft een oranje helm, dus niet te missen. Wat voor hoed. Oh, ik zie jullie echt niet. Ik ga stilstaan. Zal ik even de Oh, hij muziek loopt weer aan- helemaal naar het Ja, westen. Daniel is ons weer helemaal. Nee, ik loop gewoon echt naar het noorden. Precies naar het noorden. Kan niet. Jawel, want ik had die kompas. Kijk, ik zie jou daar. Oh, daar. Ja, nu loop jij naar het noorden, ja, die kant op. Ik heb een weg aan de linkerkant. Komt zo meteen in een dorpje uit misschien. Oh, waar is mijn kompas nou weer? Ik ga heel even kijken hoe warm mijn pc is. Ja, maar niet in een open veld hier. Oh, we zijn hier bij de castle. Hier loopt het goed. 84, 85 graden. Ik ben benieuwd wat er bij Noordwest Airfield is, Oh, joh. dat is helemaal niet warm, Fran. 85 Hoeveel? graden. Nee, dat is echt 85. niet warm, dat is normaal, joh. Oh, wacht even, Errol. Stop. Even wachten op Fran. Hij staat nog helemaal... 73 graden voor de videokaart. Ja, dat is normaal. Dat is echt Ja? niet warm. Weet je zeker? Ja. Hey, brother. Ik zal me zorgen maken als joh, 120, 140. Dat, Linkerhand, Fran. Dan is het noorden. ik neem een sigaret, jongens. Ja, sigaret. Waarom kan ik er niks mee? Ja, dat weet ik ook niet. Ik heb ook een... Moet je aansteken. Ja, denk ik. Ja, dat had ik toen ook. Maar je ziet het niet in je hand. Je ziet wel de rook, zeg maar, als je hem neergooit. Dan zie je wel de sigaret branden. Ja, Maar die niet als je hem gozer- vast hebt. Die gozer die mij dat vlees gaf, die had peuk in de mond. Ja. Hey. Hey. Oh, dat wordt is hier iets van geschoten. schiezen, die schiezen. Ja, die had er een, die had een sigaret in de mond. Dus ze gaan allemaal liggen. Staan we, zitten we te wachten om te kijken waar die vandaan kwam? Gaan allemaal liggen. Ik ben aan het, ik ga gewoon Ik ga jullie even mijn kleren eventjes uitwringen. Oh nee, die is helemaal niet nat. Daar heb ik in de Kan wel. regen al gedaan. Nou, dat is damp, ja. allemaal damn. Oh, Waar is iedereen mijn al? handschoenen zijn ruined. Ik zag net wel iemand voorbij rennen, maar... Oh, jij staat in de bosjes. Even kijken. Laatste stukje vlees. Oh, dat wordt kouder, zie je dat? Die temperatuur die zakt op laag. Ja, het wordt donker. Flikkert het beeld bij jullie ook? Nee. Nee. Oh, dat is wel een beetje. Door die zonlicht of zo.
denk dat hij net overschakelt. Oh, maar ik zeg je eerlijk, Pik, ik ben echt blij dat je die videokaart aan hebt gegeven, want hij doet het echt goed. Ja, is die goed? Ja, ik kan echt goed spelen. Ja, ik was er ook blij mee. Ik kon Armory Forger op Extreme spelen, alles. Oh, Ja, op bepaalde dingen had ik uitgezet om een beetje FPS te hebben, ja. Maar Ja. had ik rond de 60 FPS. want ook op Rivers End bijvoorbeeld, daar zag ik gewoon de kasteel al echt super ver. Zo. En dan kon Frans wel niet eens zien, zeg maar. Mhm. Dat is zo gek, hè? En wat wil ik nou zeggen? Ik speelde ook nog op 4K moet hierheen. resolutie. Met 4K? kaart. Oh ja, nee, dat ik niet. Want ik heb geen 4K scherm. Nee, ik bedoel, dat kon hij zelfs aan. Dus Ja. alles wel goed. Ja, maar mij knippert alles, joh. Maar ja, ik had die PC ook voor, wat was het, 1800 euro gekocht. Ik. Ja, in de goede tijd nog, hè? Net voor de dure Ja, precies. Dus, geheugen en zo, ja. ah. Eens even kijken hoeveel mensen zijn online dan. Hoe heet deze Jan? Een keer op 95 mensen pik. Mooi hè? Maar ja, we hebben Dat is nog niemand tegengekomen, gelukkig. Ja, ik wel. Ik ben al doodgeschoten, hè? Nee, ik bedoel nu sinds we de... Want ik ben daarvoor ben ik ook iemand tegengekomen. Nee. Maar sinds we op reis zijn, zeg maar. Oh, nee, dat is waar. Jij bent de enige met een pistool, hè? Dus Ja, wij doen hem afleiden even en kijken. jij schiet hem neer. Een rag heb ik ook nog 3. Wil jij een rag? Dan kan je ook nog schieten. Oh, die desinfecteren middel. Hier, Fran. Hebben jullie die nog gebruikt voor die racks? Nee. Hier, Fran. Zonde. Hier. Doe deze op je rug. In ieder geval 3 kogels om te schieten. Of hij nog 380 kogels. Ik heb niks. Nee, ik heb geen 380. Yo, ik vind die hunter jacket die ik aan heb echt mooi, man. Die hunter jackets zijn mooi, hè. Ja. Waar zijn jullie nou? Hier. Oh, daar. Nou, ik wil al het patrol pants en patrol jackets. Die zijn het beste. Ja, joh. Die dampen alleen maar, hè? Die worden alleen damp. Maakt niet uit hoe lang je in de regen staat. Ze worden niet Oh. nat. En je krijgt het dan ook niet koud en zo. Echt super relaxed. En hij heeft 24 slots volgens mij. De broek, nee de jas en de broek 20. Dus dat is ook wel op zich. Maar hoe kan het dat mijn dingen allemaal knippert dan mijn beeld? Hoe bedoel je knippert? Ja, gewoon knippert. Gewoon. Ik zal Ja, een je foto- moet die, wat eerder laat zei, die vertical sync moet je uitzetten. Ja, hij die vertical sync uit Van Nvidia zelf of in het spel? in het spel. Ga ik even kijken. Oh, Video. Oh, ik heb hier 63 fps hierbij. Hoe kan dat dan? ik zie een trap. Ja, vertical sync. Het trap. Dan knippert hij Ja. nog steeds. Of het trap. Oh, daar. Waar zijn jullie nou dan? We hebben gewoon naar Weet ik boven. er stil van. op. Gewoon naar boven hier. Vertical sync moet uit. Ja. Oké. Beter Ik- FPS. Ik zal echt een videootje maken, wacht even. Ja, maar dat zie je niet waarschijnlijk. Oh, dan moet je het opnemen met Met zijn telefoon. telefoon, ja. Telefoon, ja. Wij zijn hier boven, hè, Fran. We lopen helemaal hierheen, helemaal geen loot. Oh, hier loopt de gast. Er loopt de gast. Nee. Ja. Waar?
Pas op, hierboven. Ja, dat ben ik. Nee, je hebt toch geen geweer op je rug? Nee. Ja, nou, hij loopt daar hier in dat oranje-bruine huisje. Echt? Hallo? Don't shoot. Hello, what are you doing here? Oh, we're just passing by, man. Don't shoot, please. What's your name? My name is Supernova. Supernova. Yeah. Fran, pak hem van achteren. Nee. Ik weet niet waar je bent. It's only you. Gewoon You naar can boven. come out. I won't shoot you. I'm scared, man. Please don't shoot. Well, that's not my plan to shoot you, man. I'm here to talk. Okay, I'm talk gonna then. shoot you, man. Where you from? Where's your friends? I'm from Lithuania, man. No, I mean here in the game. What game? You're from Lithuania, you say. I don't know Yes. Lithuania. I know Chernarus, Livonia. Wie heeft oranje Livonia, hoed op? Borders, Lithuania. Ik. Oké. Ik hoor ze wel ergens praten, maar ik kan ze niet vinden. Ja, je moet helemaal naar boven, gewoon waar je net was. Gewoon en dan in het midden van dat gedeelte. Oh ja. Ik ben weggerend. Echt? Ja, Waarheen? een beetje de baan hier buiten. Pas op, hij loopt daar nog. Hij loopt hier van. Ja. Hij zei al, waar zijn je vrienden? Komt hij eraan lopen? Dat moet wel, want ik ben het niet. Ik schiet hem gewoon neer met de pistool dan. Kerel, ik ben in een boom gaan zitten. Ik hoor hem niet meer. Ja, maar hij is daar wel. Ben je richting de zon gelopen, Errol? Ja. Wat een doe je? beetje. Kenkeling. Hij rent langs mij heen. Oh, daar komt hij. Hij rent richting de zon. Don't shoot. Hier, ze zijn met z'n drieën. Huh? Oh, Ja. don't shoot, please. Uitlokken. Nee. Put your hands up! Put your fucking hands up! Don't shoot, please. Put your fucking hands up! Please. Please. Ik heb een van hun dood. Maar ze hebben Oké. mij ook. Kut, sorry. Ah, nee toch. Ja, ik Oh, ben nee. dood. I'm dead. Oh. Ik ren heel hard weg naar beneden weer. Ja, ren weg. Ik heb wel eentje Kutzooi. dood. Dus jullie moeten daar in de buurt blijven. Dan kan je... Ik ga gewoon uitlokken. Ik ga toch stoppen. Put your fucking hands up. What the Ja. fuck, gek. Ja, ik schiet hem zo neer. Ik schiet hem zo Fucking neer. Oh, god damn it. Oh, ik ben bij de kust. Ik hoor ze rennen. Ja, voorzichtig daar. Ja, ik ben uitgelogd. Oh, net op tijd. Kijk. Ja, serieus? Ja. Ja. Lekker pik. Oh, ik ben weer bij de kust. Verdammt! Oh, shit. Put your hands up! Kerel. Hij Ik komt me zag wel dat ze bekend. waren gewoon met z'n drieën, hè? Net Ja? zoals op. Maar wij Oh. hebben geen guns en hun wel. Ja, daarom. Ja, precies. Dat is het dan. Ik zeg, wie loopt daar? Hoor je daar? Dat ben ik. Ik zeg, nee, je hebt geen geweer op je rug. Oh, ik had hem al lang moeten neerschieten. Dan had ik hem al, had ik zijn geweer gepakt. Ja, ik ga hier Oh. uitloggen. Ja, snap ik. Maar ja, dat is leuk van zo'n server, denk ik. Ja, dat sowieso. Kerel, ik ben echt Maar aan wel het shaken. kloten. Ik ben Want je echt hebt aan alle het shaken. Want je hebt allemaal goede